mami no tiene amor, no te sirve de nada, amor, tiene paciencia y cariño, no tiene envidia, está arrogante, no está indecente, está egoísta, no está rencoroso, meta cosa de verdad, esta tapa, esta quiere, esta espera, esta soporta, amor, te prevalece. Amor, tiene paciencia y cariño, no tiene envidia, está arrogante, no está indecente, está egoísta, no está rencoroso, meta cosa de verdad. Esta tapa, esta quiere, esta espera, esta soporta, amor, te prevalece. Esta prevalece. Bonito, no, Romana? Broeders en zusters, Sim. Muito bom. Nossa capitende hoje promekron rintio nang G3 na kantika Romana. Romana we é. hebben net het nummer, Bonita, não? het lied gehoord van 1 Korintiërs 13. Is het niet mooi? Agora que nós estamos presenciando nós de dois cantiques tema, Dus op dit moment presenteren we onze tweede themalied. pero essa aqui nós tur por cantele junto. Maar deze kunnen we allemaal samen zingen. Cantica hopi bieu e hopi bekend. Het is een heel oud nummer, maar heel mooi. Me quero invitar o praise team para passar arriba púlpito. Ik wil onze praise team uitnodigen om naar voren te komen. Em que me quero pedir Romana por alanta para. En ik wil ook vragen aan iedereen om op te staan. Riba bo folheto, kubo ahaya. Riba bo foldertje. Dus op de folder die je hebt ontvangen. Me que sa een voor laatste blad. Dus de ene laatste pagina. Tem a cantica de temas que vi. Daar staat dus ons themalied De op. laatste blad, achterkant. De Ja. achterkant. Mita parte feliz de família de Deus. Amém, amém? Ik ben een deel van het familie Romana, van God. obviamente, presente. Você tá sentindo você de parte feliz de casa de Deus, de família de Deus? Voelen jullie ook gelukkig als familie van God? Deus bira de você e bisa, bom venir em casa de Deus. Dus kijk om naar je naast en zeg welkom in het huis van de Heer. Anto Jesus te amo, pero mi também. En dat de Heer van je houdt, maar ik ook. Vamos partir amor, Romana. Laten we de liefde delen, broeders en zusters. Amen. Amen. Também quero desejar um feliz sábado. Ando que Deus vai bendicionar cada um me tanto van desfrutar de outro cantica tema. Ando que zona duche de humana soreia. Maneira como cai Maria canta, escuta é palavra não. Bom? Mitum parte feliz de familia de Dios, lavada en el fuente, mitad limpia, junto con Jesús nos tacana seguro. Mitum parte de familia de Dios. Lo tende
casa, rumanang akinang, tapaso nos ton familia, y nos turta uni. Ora unta sufriendo, nos turta sintier, y de cada victoria nos turta gozar. Mi tu parti feliz, che familia di Dios, la bade que fuente, mi talibia, un tu Jesús nos tacana sigur, mi tu parti che familia di Dios, di e casi un pobre, pe palacio di un rey, mi tamas Israelo, canto novo miti, riqueza eterno, su poder da di mí, mita digno di nada, alabase a Dios, mi tu parti feliz, che familia di Dios, la badeña fuente, mi limpia, un tu Jesús nos tacana sigur, mi parti che familia di Dios, mi tu parti feliz, che familia di Dios, la badeña fuente, mi limpia, un tu Jesús nos tacana sigur, mi tu parti che familia di Dios. Amen. Nos turta parte di e famiglia di Dios. Bantene nos mes turna e parte e non la gelos. Anto como nos ta parte di e famiglia e tapesei nos ta reunio e meinta. Anto nos ta bei duna turro nori gloria da nos Dios. Nos ta bei canta bisele con nos ta stima su sabat. Nos turti nos buki cantica 390. Bo sabat nos stima. Nos ta bei alza nos Dios. Nos ta bei bise con nos stima su sabat. Si nos ta stima su sabat, e nos ta stima mas ku e sabat. Bom, ban canta rumana. Corda rumana canta junto com nós, alça nos voz nang, nos turtim buki, canta laga diosa com nós tastime. Vamos igual com voz. Bo sabat nos tima segundo. Bo sabat. Guarda. Si esta visa, bo sabat nos tima según bo voluntad. Su hora nanta 13 paz y profundo feduna. Bo sabat nos tima según bo voluntad. Su hora nanta 13 paz y profundo feduna. Angel nanta cantar mirando creación. Nos da alza, nos corazón, agradeciéndonos Jesús. Dios nos da alabar, pedía santo aquí, señal partur por comprender, un soberano votar. Oh gran Rey Creador, por gracia redentor,
Nós queremos agradecer Unitur que participado em serviço de canto, e está cortico, pero rumana angel nang a canta. Que Deus for bendição na nos cada movimento. E canto estava cortico, pero duche sim, toch? Amen. Agora que nós vamos passar, door que nós começamos a tequilat, met daarbij kap een beetje hier en daar voor de muziek, não? Assim na conosco por raia de comida de Espírito Santo. E aí me inta, nós temos parte sabes coles. Dus Me op querer deze invi- ochtend hebben wij een sabbatschoolles. Ja. Me querer invitar nosso irmão Mark. Ik wil onze Muso, broeder Mark uitnodigen. hermano também hasi samenvatting die les. Hij zal dus een samenvatting van het les brengen. Ora acaba eta puntra si tim pergunta nang. En als hij klaar is, zal hij dus vragen of er vragen zijn. Erebo por isa bomang na laira. En dan kan je hand in de lucht steken. Anto nos brother da do na oportunidade de asibo pergunta. Dan geeft de broeder je de gelegenheid om een vraag te stellen. Bom? Brother? Broeder? Sábado, Unitur, presente. Nós vai, nós escuta nós vai de novo passo de leste dele. De bico, por uma gente fora não se acaba com o tempo vai duro lá nós e nós vai compilar of também samenvatting lo que no award studiar esse marque. Nós todos estudando, verdade? Da kami mira manches não estudia. Sem que mais nada, ok? Ok. Eu rei tá bom para mim passar a compilação aqui com meeting para sino por repassar elas e minha pique de intersimão aqui aia é na tron samenvatting é que pode compreendível para Unitur. Naturalmente a boa assim, já por dar um comentário, já isso aqui também se está sina cortico e conciso e me trata de cabo lo que comi a preparar aqui não, ok? No texto de memória, não, nós vai uma palavra de oração para mim. Tata Santo, nós amamos danke, Senhor, para a palavra. É o momento aqui, Senhor, que nós podemos fazer o bolés. O isso aqui pode servir para nós comida espiritual e nós por crescer tanto de espírito e de verdade. Me te pedimos acompanhar cada nesse momento aqui, através do Espírito Santo. Me te pedimos em nome de Jesus. Amém. Irmão, texto de memória. O que está dizendo nós? Salmo 7, 8, versículo 3 e 4. O que está dizendo? Não é para você? Não é para você? Lia. Salmo 3 e 4. Amém. Amém. Dus, het is que é coisa de secreto para nós unam, para a geração venidera. Então, essa aqui está para me corda, mensura, uma palavra que o Senhor usa dentro de Deuteronômio 6, versículo 4, bem arriba. E ora ele dá um mandato, ele diz, vai essa aqui, estima Senhor, para Deus com inteiro o coração, e também ele diz, vai e proclamar. Passa essa aqui na Buyuna, na trabalho, na escola, onde eu vou transmitir a mensagem de mim aqui. Guarda meu mandamento, não, mas o mandamento é não puta recibo, tá trecebo, bom um consciência que vou por para lançar bom mês, já? Esta business aqui, lo que nos atende e sim, lo que nos grande não conta nós não que tem secreto, romano nós não pode ter secreto, nós temos passar over para nos unam com qual pensamento para sombra para o Deus Todo-Poderoso, não é verdade? Essa é a glória de seu Senhor. Não, me está querendo para anunciar que me está para aqui na microfone para uma pessoa que era bizarra.
Ok, sim. Nós, Usher, nela, tá para lá com o microfone, assim que nós por dar nos comentários cortico assim. Mas assim, eu te aviso assim aqui. Salmo 78, 1 e 2 também. Mi pueblo escuchame, pueblo escucha obviamente que Deus tem divisa. Seança pagatino na loque mi tabai bisa. Pagatino na loque que tabai guarda terceiro. Mi tabai abre mi boca para les abre secreto de tempo antigo. Botava de sa com a palavra recordar, of corda, porta bendição de boa vida, of nossa vida, com a sina, bobo puntra. Well, ora Deus usa a palavra corda, o bibiada em Bíblia, o bibiada pone para atenção, of reflejar. E porta uma advertência, também e porta corrigimento, para por conhecer também. Isaac é grande, todo-poderoso, é grande amistade. Segundo Éxodo 3:4 e também Colossenses 1:16, que ele estava dizendo, de qual por meio de Deus tudo coisa bem na existência. E também, escuta bom, acordamento por trazer uma pessoa na uma reação. Que dá assim, é por trazer uma pessoa na uma reação de qual é por tomar ação arriba a situação que é por estar ganhando o mês de dia e que tem que quis. Então, esse é bendição eigenlijk para por corda. Voorbeeld disso aqui. Por exemplo, Éxodo 20, versículo 8. É dia de sábado. O que é isso nós? É dia de sábado. Passou em 6 dias, contesta. Em 6 dias, Senhor, atrás ele terá. E la mão e tudo lo que está pertencendo não. Pero, riba e de 7 dias, ela sossega. Ponto número 1. Pensei, Senhor, 1. Bendicionar o dia de sábado. E ela se ele dia sagrado. Amém? Gostei? Humanidade tem que dar corda. O Deus é criador. Esse é o ponto de importância. O Deus é criador. Eta é redentor, eta é salvador. Amém? Estimaram, Deus está bezig, ora nós, para que tu vas estudar que Deus está bezig, é parte que ama se aquele para mim, é uma poneira assim aqui. Deus está bezig, está correndo nos trás, corre atrás de gente, correndo nos trás para ajudar-nos a nós temos tempo ainda, acorda-se aí. Deus está correndo nos traz para ajudar-nos, para salvar-nos, fora de nós mesmos. Entende bom? Deus está bem que salva-nos fora de nós mesmos. Nós daí, paga atenção. Deus estima nós, mas por nós mesmos. Pensei, através de ele aqui, Deus que para a humanidade presta no máximo esforço na sua palavra. E a história não contar para pagar atenção na sua fidelidade indiscutível. E dentro só confiança para o ordo ganhar. Sossego para o ordo ganhar. Isso está digno de ser alabado. Pensei, só confie-lhe. Estimaram, Deus está mais grande e forte comigo, bolso picando junto. Também individual. Deus está mais grande que o problema. Deus está mais grande que o morto. E agora, o que é a essência de Elias aqui? Elias aqui. Contesta. E quer para a humanidade chegar na arrependimento. E sim a conhecer é Deus. E sim a conhecer é Deus e Jesus Cristo, quem ele manda.
Su propósito está para salvar gente e dar um futuro brilhante de su eterno caso. Esta vida eterna é vida e Deus está correndo nos traz para toda gente. O romano tur seja seguro o roca firme aqui da nosso Senhor Jesus. É só tá firme, é só tá fiel. Ele está ensinando-nos também a Escritura Santo não é um buque de filosofia. Não. Está llenar com suspeição tocante de Deus seu atributo e semelhança. Bíblia está, Senhor, sua ação de história de humanidade for de começo de tempo. Para meio de evento aqui, nós por cima quem está e qual está seu plano para a humanidade. Algo para ter na gente. Deus a governar e está governando e lo governar sempre e sempre. Amém. Pergunta: tem uma pessoa que conta sua experiência com Deus, sua fieldade, amor, confiança, paz, ou também quizás que eles não de passado por abençoar sua vida awe cune. Tem um romano por duna que eles de quartal aqui ou eles de awe por anificar em sua vida tem o presente de awe. Para sombra tanto tempo nós estamos por em samang assim é acho por chega. Para somatura lessa que o romano sacar foi de passado para meio de salmista que está para de David. Tudo isso aqui não. Pero, esta conta para ami awe. Que ela conta significa para abo? Que ela bisa abo? Que Deus assim de meu presente? Bo por bisa que o Senhor também barranca, me refúgio. Bo por bisa ele, awe menta. Não ende? Eu meto assim para me carro, mas uma tuba nem do tudo. E uma pessoa não boa, meto assim. Ok. Deuteronômio 6, 4, vai arriba da bisa. Estima Senhor, meu Deus, que sou e conta boiunang. Agora, que Deus está exigindo de ami e abo? Pergunta, romano. Que Deus está exigindo de ami e abo? Contesta. Essa aqui sou. Essa aqui sou. Estima justiça. Estima fieldade e consultar Deus em turcos. Isaías 40:17, me está acabando. Amita Senhor, meu Deus, me está sinhabo para o mês bom. Escucha, entende? Me está sinhabo para o mês bom. E está mostrado o caminho que o botim conseguir. Israel a ser cabeçura. Nós por a nota em Salmo 7:8 diz um resumo chiquito que ela sucede em capítulo 30 e 31. Nang dado momento, nang não quer a comer mais lo que Deus a preparado. Nang. Israel a neger pão de gelo. Um minuto. Neger pão de gelo. Ninguém total. Mira, Senhor, nós está fadade de pão de gelo. Bacarei de gelo. Ene nang aninga. Dico nang aninga. Pa sombra, nang quer comer carne. Nang quer comer carne. E dado momento, romano por wakas aqui na casa tem book de número na Jesus é história que por receber. Eta subisa inang e plus den book de salmo aqui. Ora nang aninga de come e pang senhora sorry para não comer carne. Maneira nang abre na boca para hinque essa aqui den boca diz maquinabo com carne sali foi orelha na nishi cultura. Deus a eliminar completamente o wine out. Passou a Deus, um Deus de justiça, e Deus solamente tem o guardo obedecer, seja bo gusta ou não. Pero é mesmo um Deus de amor, também sabe que para terminar, arriba turcos, Deus estima gente mais que uma mês. Pensei, Cristo é promessa divina de cuidado individual presente como futuro promessa não. De regresso de Cristo, que lo estabelecer o reino de justiça e paz
de Dios riba etera novo. O gran dia es aqui, lota, hasi turbo esfuerzo ora ei. Hasi turbo esfuerzo para botei. O Senhor bendicionava e guardava. O Senhor wagbo com carinho e mostrava sua bondade. Senhor wagbo com amor e donava sua paz. Da nossa oração para nós cada em nome de Jesus. Amém. Ser humana, devido de tempo, nós temos que correr aqui para nós por alcançar. Assim, então, nós estamos com ofrenda nesse momento na aqui me quero pedir préstimo, quando nós por passar adiante, assim nós por acompanhar-nos de ofrenda e para nós abrir o culto divino e assim nós por bang escutar o tema que tem preparar. Depois do tema, me explica o manang awelo vai tanto que anders que normal. Depois que o tema dura 45 minutos, nós por sair para 20 minutos cortico de pausa, que põe baquete, cookie, para vir em mesura back, de reverência, para nós atacar esses dois temas. Depois de essa aqui, depois de cada tema, nós temos pausa chiquito, que vai algo de comer, na moda que vou por mover e assim na que o bloedsomloop não te quer aguentar caminho. Bora, mana? Hello? Hello? Bendición na paduna por recibir. Recebo ofrenda de amor, para sobra gran fiesta, a vinta guardo demostrar, dordivo diezmo, ofrenda, do naturco amor, na você, Senhor. Tá mais bendición na paduna, por recibir. Recebo ofrenda de amor, para sobra gran fiesta, a vinta guardo demostrar, dordivo diezmo, ofrenda, do naturco amor, na você, Senhor. Tá mais bendición na paduna, por recibir.
Abinta wordu demonstrar, dor di bo diezmo, bo ofrenda, nuna turco amor, na bo Señor. Tamas bendición a paduna, curisibi. Trecebo ofrenda de amor, pa sombra gran fiedad, abinta voto demostrar, dor divo diezmo, ofrenda, duna turco amor, na bo Señor. Nos hace una palabra de oración para nos agradecer nos buen Dios pe ofrenda. La que nos reza. Amante Tata Celestial, que mora en altura en el cielo, na abo sea honor, gloria y alabanza para tu eternidad. Avemente, oh Dios, con gratitud de nuestro corazón nos visitamos el trono de gracia. Sabiendo que no tiene ningún otro camino que queda con nos por venir of vai, con nos cerca, oh Dios. Danke o Tata Santo que acompanha-nos cada para ter a mementa. E também nós pedimos, Senhor, para apressurar o passo de cada que falta ainda para ter lugar aqui, para receber de boa grande bendição. Preparar o terreno de nosso coração, ó Deus, para semear de boa palavra por cair, e com essa aqui produzir arrependimento que te iba na vida eterna por meio de fé em Cristo Jesus. Danke pela ofrenda que eu vou recolher. Danke para cada alma que aduna essa aqui a mementa. E pestanco para outro motivo, Deus, não aduna bendicionar também está com de maneira especial. Laga para ofrenda que sirve, oh Deus, para avance de bom evangelho, que essa aqui por extender na cada rincão do mundo aqui assim que nós por apressurar a vinda de Cristo Jesus. Queda conosco, oh Deus, de início até fim, empoderar o serviço aqui para honor e glória de vosso santo nome, nós te pedimos em nome de Cristo Jesus. Amém.
Vamos reza. Laten we bidden. Padre de amor, Onze liefdevolle Vader, nos agradecemos, Senhor, que momento llega. we bedanken u Heer dat het moment is aangebroken. Nós te pedimos, Senhor, que o Espírito Santo We vragen u Heer voor uw Heilige Geest, pueda por tranquilizar nos corazones, dat Hij onze harten kan verzachten, Heer, assim que tudo lo qual que vamos apresentar zodat al hetgene wat gepresenteerd wordt por dentro de nos mente in onze verstand kan gaan, Heer, e ganha ciento data. zodat het daar een plaats kan E nemen, assim que nós poner em prática tudo lo qual que nos escuta. zodat we alles in de praktijk kunnen brengen wat we hebben gehoord. Tá comigo, Wees met mij, miro Margenis, met mijn broeder Argenis miro Mamoe, Via Linda. en mijn zuster Violinda. E nós, Senhor, no momento em que toma controle completo, Leid ons op een speciale manier, Heer, en neem volledige controle, assim que tema aqui por ajuda, zodat deze thema kan helpen, Heer, relacionam zodat deze thema relaties kan helpen de um tempo de fim. in een moeilijke tijd. Amen. Amen. Oké. Oké. Morgen, bom dia, dia mais, Mirumanang. Goedemorgen nogmaals, hartelijk welkom broeders en zusters. Mijn inter no está in of mer dia. Is het nou ochtend of middag? Ah, oké. Die komen sabi zijn morgen, bom dia, do. Waarom zeiden jullie dan goedemorgen tegen mij? Conta, Mirumanang. Hoe is het broeders en zusters? Nos turto gozoso y feliz patagideng. Zijn we allemaal blij om hier aanwezig te zijn? Nos turto gozoso y feliz patagideng. Zijn we allemaal gelukkig en blij om hier te zijn? Amen. Tremendo. Geweldig. Kukira song botin gozo awe. Waarom ben je blij vandaag? Kite promera song botin gozo awe meinda. Wat is de eerste reden waarom je blij bent vandaag? Ha? Aso awe te? Want vandaag Sabat. is het de Sabbat. Oké. Die Argenis. Sabat die Argenis? Is het de Sabbat van Argenis? Ah, Sabat die Señor. Het is Sabbat van de Heer. Tremendo, mi hermano estimado. Geweldig, Awe, geliefde broeders en zusters. ta e prome dia di e campaña di Mart aqui. Het is de eerste dag van onze campagne in maart. Quando di nos spera arriva e campaña aqui? Na mi hermana. Hoeveel van ons hebben gewacht op deze campagne? Laat me de handen zien. Roman. Geweldig, heel Een veel broeders campagne en que zusters. eigenlijk mesra começar em dezembro. Deze- Ela guardo postpone em januari. Dus deze campagne zou eigenlijk al december plaatsvinden, maar het werd uitgesteld naar januari. Druk com preparação, com bastante coisa. We waren dus heel erg druk met alle voorbereidingen. Uiteindelijk, En uiteindelijk, ela bin terminar of lagnos bisa, ela bin começando de Mart aqui. is het dus nu in maart gestart. E com o poder de Deus que pode terminar 30 de Mart. En met de kracht van de Heer kan het eindigen op 30 maart. Então me de bisa que essa aqui tá começo de campanha, En ik zeg, dit is het begin van de campagne. pero durante e ano nós também 13 diferentes temas em quanto matrimônio, noviazgo, divórcio e reconciliação. Maar gedurende het jaar hebben we constant al thema's gebracht over verkering, huwelijk, verloving, huwelijk en verzoening. En da queda tem na Mart, Dus het blijft dus niet alleen maar in maart. also o pueblo de Deus tem mister de bastante educação de área aqui. Want het volk van God heeft onderwijs nodig op dit gebied. E durante a campanha que nós também mire motivo, En tijdens deze campagne zullen we dus de reden ontdekken. aboku tá divorciar, Als jij gescheiden bent, aboku não tem pareja, als je geen partner hebt, se quizás você está buscando pareja, misschien ben je op zoek naar een partner. estão que tá casar, Voor degenen die gehuwd zijn, estão que tem problema de na matrimônio, voor degenen die problemen hebben binnen hun huwelijk, para cada de nós voor elk een van ons tem esperança. is er hoop.
Nós tem Zijn we er? para cada de nós tem esperança, meu Voor irmão. elk een van ons is er hoop, broeders en zusters. E esse aí tá louco que campanha que também o do basari baje. En op dat is deze campagne gebaseerd. Amen. Amen. Tremendo. Geweldig. Ok, kijk de título die nos tema jauwe. Oké, wat is de titel van onze thema van vandaag? Noviazgo Verkering y matrimonio en huwelijk bouw die ataque. onder aanval. Nos saco relación aquí de bouw die ataque. Weet je dus dat deze relatie onder aanval is? Nos te bij descobrir. Dus we gaan het vandaag ontdekken. Ok, ora nos wake promessa statistica. Dus wanneer we dus naar een statistiek gaan kijken, Mira, inana, cada 100 matrimonio. dus dan zie je dus dat bij elk 100 huwelijken Tem diaconisa que você com mais conosco. Por favor. Ok, let me back. Okay. Ok. Ja. Ok, dus ora nos wake statistica aqui nana. Dus als we dus kijken naar deze statistiek, Dus wat er mira eigenlijk cada 100 matrimonio. dus zie je dus dat voor elk 100 huwelijken Wat er mira quanto divorcio di. hoeveel scheidingen er zijn. Dus wat mira e hasta no Holanda que nan 57.7%. En we zien het dus zelfs hier in Nederland 57,7. Ito hoop je toch? Dat is toch dat is veel. Dus mi ovisa pa cada 100 Dus dan kunnen we zeggen, dus voor elke 100, mas comitarda llega na divorcio. dan komt meer dan de helft tot een scheiding. Waarom sigi wak? En als we dan verder gaan kijken, Wat er mira con el linha te corre. dan zie je dus hoe deze lijn gaat. Dus wat mira que na divisa o 35.000 que na En dan zeg je dus 35.000. Den 2012 para 2022. Dus we hebben het hier over 2012 tot 2022. Wat mira quanto gente a divorciar. Dan zie je dus hoeveel mensen zijn gescheiden. Aqui na wat mira uma outra estatística. En hier zie je dus een andere statistiek. Ok, wat mira divorcio Q e sin juden. En dan zie je dus hier dus over scheidingen met of zonder kinderen. E parte chinese e divorcio non cammina in juden e matrimonio. Dus het grijs gedeelte zijn dus huwelijken met kinderen. En de parte oranje te sin ju. En het oranje deel is dus zonder kinderen. Que maior e miro margens te wop ju sin antata vanje. Dus mijn broeder Argenius, er zijn echt heel veel kinderen zonder hun vader. Maneira para se casa completamente destruído. Zoals je dan net zegt, een volledige huis gewoon vernietigd. Dus assim nós conseguimos estatística tras estatística. En zo kunnen we dus allerlei statistieken laten zien. Kami wat mira quanto divorcio tem. Waar je dus zal zien hoeveel scheidingen er zijn. Dus aqui na mira lista dan, mas de Holanda zo. Dus hier zie je dus ook weer een lijst. En deze is alleen over Nederland. De año 2022, 2.000 e pico ainda divorciar. Dus in het jaar 2022 zijn er dus 12.000 mensen gescheiden. Hoop ja nou man. Dat zijn toch veel broeders en zusters. Que men pensei het título di nos tema da. En daarom is de titel van onze thema. Matrimonio e noviazgo bouw die ataque. Dus huwelijk en verkering onder aanval. Ok, pero para nós compreender ave di con o quatro razão di con tanto divorcio assim, Dus we gaan dus kijken waarom er zoveel scheidingen zijn. e tanto separação. En zoveel mensen die uit elkaar gaan. Nós tingo by back eure na Genesis. We moeten dus teruggaan naar Genesis. Nós temos lá no princípio da Kiko abairo vez. We moeten dus naar het principe om te kijken wat er verkeerd is gegaan. Pues solamente dori bainan. Dus alleen maar door daar te gaan. Nós podemos na sa compa handle ora que situação bini. Dus alleen dan weten we dus hoe we moeten handelen als die situatie opkomt. Ok, promecos que nós tingo sabe. Het eerste wat wij vandaag moeten weten. Kijk dat biso miro. En wat zegt het hier, broeder? In Juan 10, versículo 10. In Johannes 10 vers 10. Kiko nós tingo sa. Wat moeten we weten? Er is aqui texto que a maioria de nós conheceu, bom. Dit is een tekst die velen van ons goed kennen.
Jesus a descrever o inimigo de forma aqui. Dus Jezus beschreef de vijand op deze manier. Ela bisa el ladrão também para solamente para horta, para matar e para destruir. De dief komt alleen om te stelen, te doden en te vernietigen. Okay. Dus de outra palavra, el ladrão vem para horta-nos felicidade. Dus met andere woorden, de dief is gekomen om ons geluk te stelen. Mata-nos emocionam. Onze emoties te doden. Destruir-nos relacionam. Onze relaties te vernietigen. Que men die ora que inimigo dentro miro margens. Dus daarom, broeder Argenis, wanneer die vijand binnenkomt, Destruir et destruir matrimonio. dan vernietigt hij het huwelijk. Caos completo. Een volledige E chaos. se nós mira bom, o inimigo está sendo astuto, En als we dus zien hoe deze vijand eigenlijk is, promete destruir a família, dus voordat hij het gezin vernietigt, ela destruir den cielo, dan heeft hij hem ook in de hemel vernietigd. e ela destruir depois sua mesma relação com Deus. En dan heeft die persoon dus zijn eigen relatie met God vernietigd. Como que ela mira que está sendo infeliz, leu foi Deus. En omdat hij dan doorheeft dat hij zo ongelukkig is en ver E van quer God, involucrar mais em sua rebeldia e em sua infelicidade. dan blijft die persoon meer vastzitten in zijn rebellie en in zijn ongelukkigheid, Então ela ataca ontevredenheid. a pareja. En zo is dus, wordt dus het echtpaar aangevallen. Que men e nós te mira que o inimigo nota nos amigo, Dus daar zien we dus dat de vijand niet onze vriend is. se não tem propósito específico no mundo aqui, Maar hij heeft een specifieke doel op deze wereld. que tá para matar, horta e destruir. Hij wil stelen, doden en vernietigen. Amen? Amen. Okay, dus ornos waren we pantalla. Dus als we dus nu op het scherm kijken, Het visa e inimigo que horta nos esposo nos ako Cristo. Ding Efesians 6. Waar we representeren como nos esposo. het zegt dus dat de vijand onze bruid wil stelen. En we zien dus in Efesiërs 6 dat er wordt gezegd dat Jezus dat is. Dus nossa sua esposa is de iglesia. Dus want wij zijn zijn bruid, want, zoals de kerk. Pero inimigo que horta e relação também. Maar de vijand wil ook die relatie stelen. E também são de nos casar. En ook die van onze partner. Que men de outra palavra, inimigo é ladrão de amor. Dus met andere woorden, de vijand is een dief van de liefde. Pero nós sabemos que die con e que horta, die con é ladrão de amor. Que horta eigenlijk voor We die zullen vandaag dus ontdekken waarom hij eigenlijk een dief is van de liefde. Wat wil hij stelen? Pessoal, in matrimônio é tem promessa não, toch, denje? Want kijk, in een huwelijk heb je beloftes, toch? Orum in casa, Wanneer iemand trouwt, bota primiti toch, que bota com de bom e de malo. dan beloof je dus dat je met die personen bent in de goede tijden en in de slechte tijden. Ah, te hora morto separar. Totdat de dood ons scheidt. Pero Deus está met een promessa eigenlijk de nos matrimônio para com ele. Maar God heeft ook beloftes eigenlijk in ons huwelijk voor hem. Ok, Éxodo 3:8, que deve ser? Dus wat zegt Exodus 3:8? A palavra de Deus te bisa. Het woord van God zegt: Pensei minha ba bing pa libranang for di mang di Egipcionang e pasakanang for di terra hiba na terra bom e grande. Na terra que tem leite e miel na abundância. Na lugar de Cananeu, Eteo, Amorreo, Ferezeo, Efeo e Jebuseo. Ok, dus Deus faz promessa Dus God heeft een belofte gemaakt na sua esposa. aan zijn echtgenote. Ela permitia que também ben um lugar bonito, não é verdade? Hij heeft dus de belofte gedaan om hem te brengen naar een mooie plaats. Is het niet waar? Terra bom e grande. Een land dat goed is en groot. Na terra tem leite e miel na abundância. En daar in dat land heb je melk en honing in overvloed. Que men Deus a permitir sua bruid. Dus God heeft dit aan de bruid beloofd. Wat que mais ela permitir? Maar kijk goed naar wat hij nog meer heeft beloofd. 2 Pedro 3:3. 2 Petrus 2:13. Mas segundo sua promessa, nós estamos esperando chelo nang novo e terra novo, den qual ta viva justiça. Pese estimanan, como que posso ta espere costan aqui seja diligente para a boso den paz, sem mancha e sem culpa. Agora, lá em vez de pelo menos avançar. Laat me dit zeggen voordat we verder gaan. O tema já é para pôr base. Dus het thema van vandaag is zodat we een basis kunnen leggen, een fundament. Se nós não pôr base, Want als we geen fundament leggen, nós não vamos suportar o tema não que vai vir. kunnen we de volgende thema's niet aan.
Wat de hoopie profundo nos dawai. We gaan dus heel erg diep. Oké, dus stay tuned. Dus blijf alert. Oké, Hebreo Jesum. Nos te kwe Jesum party. Kiko Dus Jose primiti. Wat zegt in Hebreeën 11? We nemen alleen maar een deel. Hebreo 9, te bisa nos. Hebreeën 11:9 zegt ons. Para meio de fé, ela biba como estrangeiro de terra de promessa. Maneira de terra estranho, bibando de tent junto com Isaac e Jacob, co-herdeiro nan de mes promessa. Para sombra etapa da busca estado que tem foundation de qual Deus é arquitecto e construtor. Oké. Dus de oude palavra, Deus a primiti die we subruit na terra eigenlijk bonita. Dus met andere woorden, God heeft een belofte gedaan aan zijn bruid om hem te brengen bij een mooi land. Que men subruit nota ekoki ete bayanya. Dus een bruid krijgt dus niet alleen dit, Sino algo mucho más allá. maar iets veel meer dan dat. Oké, awo. Awo ko te bay sinta. En nu, hier zit het hem in. Pa sombra inimigo no kepo nos anya promessa ei. Dus omdat de vijand niet wil dat wij deze belofte krijgen, E que separar esposo y esposa fe otro. dus hij wil de echtgenoot en de echtgenoten van elkaar scheiden. Paso esako sinan queda unto. Want hij weet dat wanneer ze bij elkaar blijven, Nalo anya promessa. dan zullen ze dus die belofte ontvangen. Pa say awe queda unto. En daarom vandaag, blijf bij elkaar. Waki es sita aki de visa awe. Let goed op wat deze citaat zegt. Oké, met die in Espanol. Dus ik heb het in het Spaans. Ok, cita está começar com 1 Coríntios 10, versículo 1 e 2. Dus de vers begint met 1 Korintiërs 10, vers 11 en 12. Escuta bom, minha irmã. Luister goed, broeders en zusters. A palavra de Deus te bisa, agora é costan aqui a sociedade kunang como exemplo e não agora escrevi como despertamento para o mundo antigo. Oké. Que men de outra Para. Wacht even. Romana está lezando meio comigo? Zijn jullie met me mee aan het lezen? Você capta aqui uma lesa? Hebben jullie doorgehad wat ik heb Você capta gelezen? aqui uma bisa? Of hebben jullie door wat ik heb gezegd? Despertamento aqui para o mundo antigo. Voor wie is deze waarschuwing is voor de... Maar Romana aqui está tenante of nanotei. Voor de oude tijden, voor de verleden Quando tijd. está aqui na Den Haag of Breda. Waar zijn jullie nu? In Den Haag of in Breda? Zo, me diu algo você antei. Ik moet even zien of jullie aanwezig zijn. Despertamento aqui está para quem? Voor wie is deze waarschuwing? Para nós. Voor ons. Riba kende nang e fin nang die siglo nang abin. Dus op wie de einde van de tijd zal komen. Pensei, laga es un putakere kweta para teniki dou pa enokai. Als u denkt dat u nooit zo ver zult gaan, moet u oppassen om niet te zondigen. En nu zullen we dus doorgaan met de tekst. Kweta bisa no Satanás ta conoce hopi bon en materia Dus Satan kent de materie heel goed. com e por lá nos bisa atacar e coração humano. Dus hoe hij dus het menselijk hart kan aanvallen. Ando no sabe coração ta kiko e mente. En we weten dus dat het hart onze verstand is. Is het niet waar? Está atacando e mente. Dus hij valt dus het verstand aan. Este bisa buku ela studia com intensidade, ela studia profundo. Het zegt dus dat hij dus grondig heeft bestudeerd. Estudio diabólico durante miles de años. Een duivelse studie die hij gedurende jaren en jaren heeft gedaan. Para conocer e punto nan vulnerável de cada carácter. Zodat hij de kwetsbare punten van elk karakter kent. Dus hier zie je dus dat wanneer de duivel een val zet voor ons, moet hij me bestuderen. Is het niet waar? En voor duizenden jaren heeft dat gedaan met de mensheid. Dus gedurende alle generaties, sucessivamente estava a obra para se ende cai. Dus bleef er dus constant dus doorgaan zodat deze persoon zou kunnen vallen. En ervoor te zorgen dat de meest krachtige mensen dus vallen. Príncipe de Israël. Dus de ministers van Israëls. Dus het maakt niet uit of je een koning was, de allerwijze man. Dat maakte niet uit voor de duivel. Dat interesseerde hem niet. Hij heeft al die mensen neergeslagen. Ja?
En hij zegt ons, ela benta nanga bouw door die emesun tentationen ku etatin éxito kunena bal peor. en hij heeft dus dezelfde verleidingen gebruikt die hij tijdens van Baal ook heeft gebruikt, maar nog erger. Steven, Dus Steven esse ser aqui está sumamente astuto e experto dentro de trampa. Dus deze meneer is echt sluw en hij is echt een expert om vallen te maken. Mientras que el pueblo se menciona que en Baal peor, ¿de verdad? Dus hij zegt dus zelfs erger dan Baal. Carabón, el pueblo tiene que llegar a el país que tiene leche y miel en abundancia. Ja, dus het volk moet dus komen bij het land waar er melk en honing is in overvloed. Pero nang lo llega sin queda fiel. Ze zullen dat bereiken als ze trouw blijven. Dus hij heeft ze bestudeerd en hij bedacht zich, hoe kan ik deze volk laten vallen? Zodat ze dat land niet bereiken. Dus met andere woorden, mijn broer Argenis. Dus hoe kan ik ervoor zorgen dat er een scheiding komt? Dus tussen dus de man en de vrouw. Zodat ze dus die belofte niet kunnen krijgen. Wat heeft hij nou gebruikt om er voor een scheiding te zorgen? Dus je hebt net verteld dus dat hij de mensen dus op een duivelse manier heel intensief heeft bestudeerd. Wist je dat de duivel dus naar elke huwelijk aan het loeren is? Want hij wil zoeken waar hij dus of de man of de vrouw kan krijgen. Zodat hij dus een ingang krijgt. Hij hoeft alleen maar een deur te vinden. En daar waar hij naar binnen kan, gaat hij naar binnen. Dus de punt is nu, let me op dat het niet door jou komt. Nós não cabe emergência. Seguinte cita wij mostravam mes kike de base. Maar we zijn nog niet klaar, Argenis, want de volgende tekst laat duidelijk zien wat het helemaal is. Oké, het is ons. En het zegt ons. Através de siglo nang. Dus door de tijden heen. Bopor worden mira caso nang die differente karakter nang ruïna, destruir. Dus dan zie je dus verschillende karakters die helemaal vernietigd zijn. Kunang akai eigenlijk ribe piedra nang. Lese. Na akai ribe piedra nang di kiko. Dus ze zijn eigenlijk op de rotsen gevallen van wat? Sensualidad. Van sensualiteit. Miruman sinta stijf de stoel. Zit gewoon echt goed stil op je stoel. So maneer Steven Abis zei dat weer een base patur e auto thema nang goed baby. Want zoals Steven al zei, dit wordt het fundament voor alle volgende thema's. Op welke soort rots zijn ze gevallen? Sensualiteit. De steen van sensualiteit. Het is vervelend, broeder. En het zegt ons. Dus terwijl ze dus de eindtijd naderen. Dus terwijl de kinderen van God. Ze krijgen dus, ze zijn dus onderweg, dus dezelfde weg als Canaan. Satanas, dus net zoals Satan in het verleden heeft gedaan. Lo volve, la que nos visa dobla su esfuerzo nang pa impedir, pa stroba. Zal hij al zijn werken verdubbelen om hun allemaal te verhinderen. Panang podrenta etera. Om hen te verhinderen om het land in te gaan. Oké. Het visa. En het zegt. Het in su trampa poner pa cada alma. Het heeft zijn val klaar staan voor elke ziel. No solamente e ignorante nang. Dus niet alleen voor degenen die onschuldig zijn, dus niet opletten. No solamente ignorante nang, pero no solamente ignorante nang incredulo nang. Dus niet alleen voor de mensen die onverschillig zijn en voor de ongelovigen. Dus niet alleen zij moeten voorbereid zijn. Satanás, es decir, esta prepara su tentación. Dus Satan bereidt zijn verleidingen. Voor degenen die de hoogste plaatsen hebben.
En die de meest heilige taken hebben. Om hen dus te verleiden om hun ziel te bevlekken. Zodat hij dus velen kan vernietigen. Oké, het is het zegt dus, hij heeft agenten dus klaarstaan. Casi 3000 anos. Dus ongeveer 3000 jaar al. Dus om de wereldse vriendschappen. Encanto, het deseo para belleza. Dus de verlangens naar goud en naar sieraden. Dus de zoektocht naar plezier. Alegria. De alegria no frenar la nos pisa. In werelds genot. Los festines o el vino. E fiesta nang vinho. En naar de feesten en drank. Het tenta el ser humano nang na violar die 7 mandamento. Hij verleidt dus de personen om de 7e gebod om die te schenden. Juist. Weten we allemaal wat het 7e gebod zegt? Eigenlijk zouden we de 10 geboden uit onze hoofd moeten kennen. Weten we allemaal wat het 7e gebod is? Het staat op het scherm, hè? No. Het moest eigenlijk daarna komen. Wat zegt het 7e gebod? U zult niet commete adulterio. U zult geen overspel spelen. En wat verleidt hij dus de zielen mee om te doen? Om met de 7e gebod te breken. Het is heel vervelend, Steven. Maar let goed op wat hij hier zegt. Maar het is dus niet alleen de mensen die al een beetje zwak zijn in het geloof. Maar zelfs de personen die de meest hoogste plaatsen hebben. Dus die nog heiligere werk hebben. Dus koningen. Pastoren. Presidenten. Ouderlingen. Diakonen. De sprekers. Dus voor de duivel maakt het niet uit wat de status je hebt. Maar als je dus niet oplet, dan zal hij je doen neervallen. Kijk, het zijn heel veel duizenden jaren dat hij de mens heeft bestudeerd. Vanaf de tijd van Adam en Eva tot onze tijd. Dus ongeveer bijna 6000 jaar al. Dus soms denken we Argenis dat we heel veel weten. Soms wanneer je nog een jongere bent, dan denk je dat je veel meer weet dan je ouders. Maar wanneer je dan opgroeit, dan besef je dat je helemaal niks wist. Ze zeggen het leven begint met 40. En zelfs met 40 weet je nog niet veel. Dus dan zie je dus dat deze man 6000 jaar bezig is met het bestuderen van de mens. Echt Argenis, we kunnen alleen aan hem ontkomen bij Jezus. Amen. Amen. Luister goed. Dus zelfs de VWO kan niet winnen van Satan. En ook niet je bachelor. PhD. En wat nog meer? En je master ook niet. Nada. Niks. Master in Christus. Je moet een master hebben in Christus. Alleen daardoor kan je gered worden. Bedenk goed, hij zal ons verleiden op de 7e gebod. Voordat wij het Kanaan, dus de hemelse Kanaan, binnen kunnen treden. Dus het bevreemdt ons niet dat er zoveel scheidingen zijn. Dus er zijn nog meer om te komen. Steven. Satanas ataque de 7 mandamento.
Nou, iemand kan zeggen, Satan zijn aanval is op de zevende gebod. Maar ik ben niet getrouwd, dus mij kan hij niet klagen. Is het niet waar? Directe bindementen, ja, mi mensen ta casape potentami pa mi por viola e di siete mandamento. Want gelijk komt de gedachte in ons verstand van, hey, ik moet getrouwd zijn om verleid te worden. Dus als ik niet getrouwd ben, ja, dan lukt het niet. Maar laat me je dan zeggen, geliefde broeders en zusters. Dus die zevende gebod, mucho más profundo que puedo imaginar. Die gaat dus veel dieper dan je had gedacht. De nieuwe manier nos no pasaka nos culpa. Dus op geen enkele manier ontkomen we eraan. Dus als jij gescheiden bent, of casa, of getrouwd, of kutim pensar pa casa, of eraan denkt om te trouwen, of kutim pensar pa casa, of je denkt er niet aan om te trouwen, kubo soltera of soltero, en dat je dus een vrijgezel bent, maar dit is dus ook voor jou en mij. Want het gaat veel dieper dan we hadden verwacht. Ja? Dus laten we allemaal hier alert blijven. En laat me nu al toestaan om te zeggen. Je kan geen één van deze thema's missen. Ja? Want op dat moment zullen wij dus de zevende gebod gewoon diep gaan bestuderen. Grondig bestuderen. Tremendo, geweldig. Israël want Israël heeft ook overspel gepleegd, toch? Toen ze dus andere goden gingen aanbidden. Dus net zoals Argenis net zei, het gaat veel dieper. Want je kan dus overspel plegen tussen de mens. Maar in geestelijke zin kan je dus ook doen. En we gaan dus nu even verder. Ik ga deze tekst niet helemaal lezen, maar alleen om het te benoemen. Dus van degenen die van Egypte zijn weggegaan, zijn er bijna niemand die daar in Canaan naar binnen zijn gegaan. Argenis. Dus zo zie je maar hoe deze kleine man dus deze val heeft bestudeerd. We moeten dus stevig vasthouden aan Christus. En nu? Soms gebruikt de vijand je eigen echtpaar, je eigen partner, om jou te laten vallen. We gaan een beetje snel door deze citaat heen. Zodat we tijd winnen om een aantal andere delen te benadrukken. En het zegt. En het zegt, Satan verheugde zich voor wat? Dus met andere woorden, hij bestudeerde Adam en Eva met een duivelse intensiteit om een scheiding, voor een scheiding te zorgen tussen hun beiden. In ieder geval een scheiding. Of in ieder geval problemen. En wat deed hij? Wat had hij? Hij had succes. Want één besloot om de deur te openen zodat hij naar binnen kon. Zie je het? Dus hij vond dus de vrouw wat zwakker. Hij heeft de vrouw geplaagd. En nu door deze vrouw is het hem gelukt om de man te laten vallen. En waarom? Hij weet dat dat het meest zwakke deel is van de man. Want volgens Genesis 2, toen Adam Eva zag aanlopen, Genesis 3, nee 2. Daar waar hij zegt, nee, dit is het lichaam en het vlees van mij. Nee, dat is daarna. Maar goed. Dus toen hij haar zag aankomen, wat zei hij dan aan Genis? Laten we even gaan kijken. Adam hield echt van Eva. Dus met andere woorden, hoe kan hij Eva dan verlaten? Terwijl hij dan weet dat Eva zal sterven. En dat hij voor eeuwig zal leven. Hij zei, nee Heer.
Ik denk dat ik dan samen met deze vrouw zal sterven. Wat heeft hij daar gepleegd? Ja, maar hij heeft wel geestelijk overspel gepleegd. Waarom? Hij heeft zijn vrouw voor God geplaatst. En wat heeft Eva ook gepleegd? Hetzelfde overspel. Want ze heeft dus de slang. Ze heeft de slang voor God, voor haar eigen man gezet. En daar zien we dus, broeders en zusters. Dus de vijand bestudeert welke van de twee hij kan krijgen. Of de man, of de vrouw. En we moeten dus opletten, dus voor mij als een man moet ik dus zorgen dat hij niet mij krijgt. En voor jou als vrouw moet je er ook voor zorgen dat hij jou niet te pakken krijgt. Want hij werkt van verstand tot verstand. Hij hoeft alleen maar één verstand te krijgen. Of de vrouw of de man. En nu? Dus we weten dus dat we het einde naderen van onze tijd. Dus we zullen in het volgende deel weer verder op ingaan. Het zegt, we zijn gestart als één. Toen we dus getrouwd waren. Dus toen je ging trouwen met Christus. Toen werd je één. Dus je bent begonnen als één. En God wil ook eindigen met ons als één. Dus in Johannes hoofdstuk 17 is het gebed van Jezus zodat we één kunnen zijn met hem. Net zoals hij ook met de Vader één is. En daarna zegt in Johannes 7, ik bid alleen niet voor dit, maar ook voor de anderen. Maar God wil dus dat we één blijven. Maar de vijand wil dat we scheiden. Maar hij weet dat wanneer we één zijn, dat we niet kunnen scheiden. En dan zorgt hij dus voor een probleem bij één persoon voor het geheel. Om het kapot te maken. Correcto. Oké, en dat is een tekst als je bom is. Er is een hele goede tekst. Dat is Jesaja 59. Oké. Ik ga de tekst dus niet nemen, je kan er gewoon naar kijken. Dus Johannes 17, 21 en verder. Ik ga er alleen maar kort op in. Zodat ze één zijn, net zoals wij één zijn. En nu? Denk je dat Jezus iets heeft toegelaten om hem te scheiden van zijn vader? Heeft Jezus dat op een bepaald moment toegelaten? Geen enkel moment, Argenisch. Want de Bijbel zegt ons, hij is de enige die niet heeft gezondigd. Dus de zonde zorgt voor scheiding tussen God en de mens. Dus als Jezus nooit heeft gezondigd, dan was hij dus ook nooit gescheiden van God. En dat wil God dus ook voor de relatie die we hebben met onze partner. En met hem. En met onze broeders en zusters van de kerk. En met onze naasten in het algemeen. Argenisch, in wat heeft God de mens gemaakt? In zijn evenbeeld. En gelijkenis. En als Jezus dus nooit was gescheiden van de Vader, en hij heeft ons in die vorm gemaakt, dan zouden wij dus ook niet moeten scheiden. Is dat niet waar? We zijn toch in zijn evenbeeld gemaakt? We zijn toch in zijn gelijkenis gemaakt? Dus dan moeten wij dus ook niet scheiden. Wat zorgt er dan voor dat wij scheiden?
Pecado. Zonde toch? Oké, Bang Genesis 2:23. Laten we dan nu naar Genesis 2:23 gaan. We zullen het nogmaals lezen. Genesis 2:23. E hombre bisa esakita awor wesu di mi wesu e carne di mi carne. Ele wordo yama muhe pa sombra ele wordo tuma for di hombre. Pensei hombre lo bando na su tata e su mama e lo uni com su esposa. E não lo bira carne. Juist, dus zag je de emphasis wat je zag. En hier ligt dus de nadruk daarbij. Want net zoals Jezus en de Vader één zijn, wat moeten wij ook worden? Eén vlees. Dus er hoort eigenlijk geen scheiding te komen. En wat zegt de Bijbeltekst wat God haat? Hij haat scheiding. Want hij wil dat we samen blijven, één blijven. En maar nu. Wat zegt hij ons hier? Voor wie moeten we oppassen? Voor de vijand. Oké, deze gaan we wel lezen. En het zegt ons. Dios ha reunido enter ejército angelical. Dus God heeft dus de hemelse legermacht bij elkaar gehaald. Om met methodes te komen. Juist, para medida para evitar om middelen te nemen om de vijandschap die heerst in de hemel te verwijderen. Dios ha decidido den consejo cuchelo. En op dat moment heeft God dus besloten met advies van de hemel. Om engelen te sturen naar de aarde om Adam te waarschuwen. Manda advertência para Adam. Dus om engelen te sturen naar Adam om hen te waarschuwen voor de vijand die bij hen komt. Dios apura. En God haastte zich. Dus om onze voorouders te bezoeken. Dus met andere woorden zegt deze citaat ons. Dus wanneer de Bijbel ons zegt dat God zei tegen de man om niet te eten van de boom van goed en kwaad. Terwijl dat eigenlijk een proef was voor hun. Het mostrava também que Deus quer preservar a pareja aqui de presença de maldade. En het zegt dus ons ook dat God hen wilde bewaren eigenlijk van de aanwezigheid van het kwaad. Então se nós wak bom, Bijbel te bisa nós bom klaar, Amos 3 te bisa nós bom klaar que Deus não tá assim nada sem avisar su servidona. En in de Bijbel in Amos 3 vertelt ons dat God niks doet zonder dat hij het zijn dienaren, zijn kinderen vertelt. En Adam was dus een volger en een kind van God. En als God dus van Adam houdt, moest hij dus Adam inlichten over deze situatie. En inspiratie vertelt ons hier dat God dus de hemelse engelen bij elkaar heeft gebracht om Adam te kunnen waarschuwen van de aanwezigheid van het kwaad. En als je goed oplet, en God praat dus met wie van het huis? Met de vrouw? Maar met de man. Is het niet waar? Quem Satanás tenta? Adam of Eva? En wie heeft Satan verleid? Adam of Eva? Ela tenta Eva. Hij heeft Eva verleid. Eva cai. Eva was gevallen. Eva converti den e promet tentadora de mundo. Dus zij was dus de eerste persoon die was verleid door op deze wereld. Eva passa derechito se com su casa. En zij ging gelijk terug door naar haar man. En toen haar man zag dat zij aankwam met die vrucht in haar hand,
Adam die akisa kita perdi seguro. En toen zei Adam, nee, deze is zeker verloren. Awo mesun kosku si brug po papia awe brug naar Curaçao. Dus als nu Brug spreekt van Curaçao, lela contabo quanto emotion tatatim para iriba promengo na bulabao. Dan zal hij dus vertellen hoeveel emotie daarboven was voordat hij naar beneden sprong. Want er zijn heel veel naar die brug gegaan. En Adam besloot dus te eten. Voor de liefde voor die vrouw waarvan hij zei, zij is vlees van mijn vlees en bot van mijn bot. Zo zie je maar wat de liefde kan doen. Dus volgens deze citaat Adam hay uma advertência. Kreeg Adam een waarschuwing. Pero Adam não guardou tentar promessa não é mulher. Maar Adam was dus niet eerst verleid, maar de vrouw. Amor pe mulher a induzi Adam come. Dus de liefde voor de vrouw heeft ervoor gezorgd dat Adam ging eten. De Adam somente te bisa. In de gedachte van Adam zei hij, si Eva ta perdi, als Eva verloren is, perdi dan ga ik gewoon samen met haar ook verloren. Vervelend, Steven. Het is heel vervelend, Steven. En ik zal nu bij een deel komen van we moeten het eerste deel gaan afsluiten. Ze zeiden me al, mijn minuten komen aan het einde. Dus we moeten waakzaam zijn, voorzichtig. Want de vijand die heeft ons bestudeerd. En weet je wat vervelend is? Dus we kunnen hier elkaar zien, toch? Maar we zien de vijand niet. Dus terwijl jij en je partner, of jij met Christus, of jij met een broeder of zuster, er zit een kleine dwergje naar je te kijken. En je ziet hem niet. Maar hij zit je te bestuderen om te zeggen, hoe kan ik jullie laten vallen? Dus laat me eventjes raadplegen met de andere gevallen engelen. Want ik wil hun neer laten vallen. Maar het is, je ziet hem niet. Maar hij werkt wel aan een val voor jou. Warning. Een waarschuwing. Beware of Satan. Pas op voor Satan. Dus we gaan dus even deze citaat nemen zodat we af kunnen ronden. Ik lees het gele deel. Adam e Eva kunanta panamporta in guardia. Dus de engelen waarschuwen Adam en Eva zodat ze dus gewaarschuwd zijn. Dus tegen de vallen van Satan. Dus en het is dus de vijand en luister dus goed. Het probleem zit niet tussen jou en je partner. Op de eerste plaats. Het is niet tussen jou en Christus. We moeten dus begrijpen, dus waar zit het probleem? Dus de hemelse machten. Dus overheden, dus heersers. Dus personen met oppermachten. Dus wereldse krachten. Van de duisternis. Dus tegen de hemelse krachten. Dus wanneer er dus een discussie is. Dus wanneer er een scheiding is. Wanneer er echt een scheiding komt. Wie is dan eigenlijk de boosdoener? Is dat je partner? Is dat Christus? Is dat je broeder of zuster in de gemeente? Wie is dus eigenlijk op de eerste plaats de boosdoener? Wie is het? Laat me horen. Satan, is het niet waar? Dus met andere woorden, in plaats van je te focussen op bijvoorbeeld je partner, naar je broeder of zuster, naar Christus, waar moeten we dan gaan? We moeten in gebed gaan. Want samen moeten we wie overwinnen? De vijand. Want hij is de boosdoener. En niet je partner. En nu?
Dus we gaan dus hier afronden. Met deze tekst waar we al eerder over hebben gesproken. Zodat je weet dat de vijand de dief is. En niet je partner. Het is de vijand die de dief is van de liefde. Hij is gekomen om jouw geluk te stelen. Hij is gekomen om je relatie te doden. Hij is gekomen om je relatie te vernietigen. Maar Jezus wil in ons leven komen. Waarom? Want hij wil dat we leven hebben en in overvloed. Hij wil eenheid brengen in plaats van scheiding. Hij wil dus huwelijken brengen in plaats dat mensen zomaar in het geheim samenwonen. Want uiteindelijk is hij ook een trouwe echtgenoot. Hij zegt, ik ben de goede bewaker. En de goede bewaker is in staat om wat te doen? Om zijn leven te geven. Hij is de goede herder. Hij is degene die dus zijn leven geeft voor zijn schapen. Juist. En zijn schapen zijn zijn bruid. Correct. We zijn Hollandië zo. Oké, Miromanan. Mijn broeders en zusters. Dus we houden het tot hier. En na de pauze zullen we verder gaan met het volgende deel. Dus nu gaan we dan bestuderen hoe ga je om met jouw partner. Of jou en Christus. Dus tegen de boosdoener. Er is alleen maar één manier om het te overwinnen. En dat is juist de manier die we vaak niet willen doen. Maar we gaan dus zien hoe Jezus het heeft gedaan. Om zijn bruid te redden. En dan gaan we zien wat wij moeten doen. Om onze relatie te redden. Ik weet niet of je nog een punt hebt voor ons om mee af te sluiten. Ik wil afsluiten met de volgende tekst. Jeremia. Capítulo 29. Hoofdstuk 29. Oh, een geweldige tekst. Weet je al welke Bijbelvers ik ga gebruiken? Ik hoor daar ergens iemand zeggen 29, 29. Jammer genoeg genomen, man. Nee, dat is het helaas niet. We lezen bij vers 11 en 12. Bijbel de bisanos pasombra misa e planan kumiting paboso. Want ik weet welke plannen ik voor u heb. Señor de declara, zegt de Heer. Planan pa paz y no pa calamidad. Met deze plan heb ik uw geluk voor ogen, niet uw ongeluk. Pa duna boso un futuro y un speranza. Ik wil u weer een toekomst geven en nieuwe hoop. ¿Qué tipo planan Dios tiene para nos? Wat voor soort plannen heeft God met ons? Pa abo. Quanto matrimonio tin destruí in momento na? Hoeveel huwelijken zijn er vernietigd op dit moment? Matrimonio nang literal. Pareja cu pareja. Dus letterlijke huwelijken, dus van echtparen. Quanto pareja nang cu nota casa ainda? Hoeveel personen zijn die nog niet getrouwd zijn? Ta pleita cu otro. Hoeveel personen die samenwonen, die dus niet getrouwd zijn, die ruzies hebben? Hoeveel families zijn gebroken op dit moment? Velen van ons zijn misschien verdrietig aangekomen. Door gebroken families, huwelijken die kapot zijn, relaties die kapot zijn. Hoeveel relaties met God, met Christus op dit moment gebroken zijn. En daar moeten we dus vanmiddag bij stilstaan, mijn geliefde broeders en zusters. Dus volgens deze Bijbeltekst wil God dus de beste plan voor ons. Beter dan jij en ik. Geen enkele plan van God kan misgaan. Amen. Geen één.
Dios mes a plania y mes a ejecutar. Dus God is degene die plant en hij is degene die zorgt dat het uitkomt. Jij en ik moeten dus in de plan van God zijn. Terwijl we dan weten dat zijn plan niet kan mislukken. Jennifer moet ook in de plan van God zijn. Heel deze gemeente moet dus in de plan van God zijn. Want de plannen van God kunnen niet mislukken. En nu gaan we afsluiten met een woord van gebed. We gaan gelijk bidden voor het geweldige maaltijd die God voor ons heeft voorbereid. Zorg dat je weer terug komt zitten na je maaltijd. Hier zittend in deze zaal, zodat we kunnen genieten van onze hemelse banket. Amen. Maaltijd. Oké. Steven, de diriginos de un palabra de oración aquí. Laten we bidden. Steven gaat voor ons bidden. Laten we onze hoofden buigen. de amor. O liefdevolle Vader. Nos agradecemos, Senhor. We bedanken u, o Heer. Dat u de bron bent van liefde. En volgens uw woord. En we hebben begrepen wat Johannes heeft geschreven. Dat u liefde bent. Heer, leer ons te houden. Senhor, ensina-nos maneira cantica que aguardo cantar, Senhor. Leer ons net zoals het lied dat is gezongen, Heer. Conosco por estima apesar de turcos. Dat wij lief kunnen hebben ondanks alles. Senhor, permite que parte conosco tocawe. O Heer, staat toe dat hetgeen wat we vandaag hebben behandeld. Por servir como e base. Dus dat kan dienen als een basis, als een fundament. Zodat wanneer u in de diepte brengt van deze onderwerp. Zodat onze relaties nog serieuzer kan nemen dan eerst. Zodat we alle deuren kunnen sluiten voor de vijand. O Heer, bereid ons verstand voor vanmiddag. Zodat wanneer we verder gaan in de diepte van uw woord. Zegen iedereen die hier aanwezig is. Wij bedanken u in de naam van Jezus Christus. Amen. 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 Okay. Amen, amen. Ik agradecemos, irmã, para a parte sumamente interessante e educativo que nós vamos escutar. Amen, broeders en zusters. Ik wil iedereen bedanken voor de geweldige preek die we net hebben gehoord en de les die we hebben gekregen. Ik prometo nos bij de pauze. Dus voordat we met pauze gaan, zijn er een aantal punten die ik ben vergeten te benoemen. Nos temos gebedsteam. We hebben onze gebedsteam. Si você ministério de oração, als je een gebed nodig hebt, pode acercar de usher. Dan kan je dus een van de ushers benaderen. Então você pede que se é gebedsteam por hasi oração cubo. En dan kan je dus vragen of ze met jou willen bidden. Nós temos capa atrás também die vragen. We hebben ook achterin een vragendoos. Cubo tem pergunta não? Als je dus vragen hebt, ongeacht que se trata de tema of generalmente de problema de noviazgo, matrimonio, cubo tem pergunta não assina. Als je dus een vraag hebt die gaat over de thema's of over een huwelijk of wat dan ook. Moet escrever op papel. Dan kan je dus noteren op een blaadje. Moet tirele ding in box. En dan gooi je dat in die doos. Of riba e folleto, waarom ik dus op de folder die je hebt gekregen. Die een code. Is er een QR-code bij de vragen? QR-code die je scannen op je telefoon. Die kan je dus scannen met je telefoon. Bota escrever op pergunta. En daar kan je dus je vraag stellen. E persona of laganobisa e tema of cita diretamente na Steven Bokepuntre of Argenis Puntre of Andrew Fuller Bokepuntre e pergunta diretamente na je bota mandele via e app aqui. Dus als je dan in die app stuurt dan, en je hebt een vraag voor Argenis, Steven of voor Andrew Fuller, dan kan je dus via de scan je vraag stellen. Lo komt totalmente anoniem riba nang mail. Je kan het volledig anoniem doen, dus dan komt het gewoon in hun mail terecht. Durante die parte dan kon durante sim. En dan zullen zij dus op de Sabbat en gedurende de week. Zullen zij dan alle vragen dus proberen te beantwoorden.
Para recapitular. Om de samenvatting. Om nu een samenvatting te maken. Nós temos een box de oração. Dus we hebben dus onze gebedsdoos. Nós temos een team de oração. We hebben onze team van gebed. Pas je oração gelijk. Zodat ze gelijk met je kan bidden. Nós temos een box de pergunta. We hebben dus de vragendoos. En de QR-code que voor als je pergunta anoniem na je. En ook de QR-code waarmee je dus je vragen kan stellen. Bom, ik quero invitar o praise team delante. Ik wil op dit moment onze praise team naar voren roepen. Lo que me quero dizer se rumana tá ora quando ali ora aqui pe pausa. Dus ik wil zeggen, wanneer we zometeen met pauze gaan. Wat ba therapie richting cozinha, wat ha koekjes, thee. En dan vind je dus koekjes en thee. Sim. Anto enanang bo por kwe bo koekie of bo thee anto procurar de binsin tegelijk bij de misa. En dan kan je dus een koek nemen en thee en dan verhaast je om weer gelijk terug te komen. Pero no bin come ding ni bebe de misa. Maar eet niet hierboven in deze gedeelte. Ja? Sí. Me da quero com cima papel turcos. Nu heb ik wel alles medegedeeld. Me prometi een praise team começa a canta e me invita a usher na passa carumanang. Voordat de praise team zal beginnen, wil ik de ushers naar voren willen roepen, zodat ze jullie kunnen begeleiden. Me quero een palavra de oração pe comida. Ik wil een woord van gebed uitspreken voor het eten. Essa que me quero pedir minha irmã Ana, que se é por assim ele para nós. En ik wil zuster Anna vragen om voor ons te bidden. Nossa Baresa. We gaan bidden. Tata Santo, Tata de Amor. O heilige Vader, liefdevolle Vader. Nós te agradecemos pedir a Deus mais. We bedanken u nogmaals voor deze dag. Dank u para a papia na nos coração. We bedanken u dat u tot ons hart hebt gesproken. Dank u para o Espírito Santo para abrir nos mente. We bedanken u voor de Heilige Geest om ons verstand te openen. Para assim nós não dar num stap sem presença. Zodat we geen enkele stap zullen nemen zonder uw aanwezigheid. Tata ne momento aqui. O Vader, op dit moment. Nós também de momento de pausa. Dus we hebben een pauzemoment. Nós te pedimos bendição na comida maneira bo sopor. We willen u vragen om het eten te zegenen zoals u alleen kan. Lage ba bom de nos toma. Wilt ervoor zorgen dat het goed in onze maag terechtkomt. Para depois nos wordo guiar para o Espírito Santo. Zodat we weer geleid worden door uw Heilige Geest. Para nos volver bem den lugar aqui. Zodat we hier in deze zaal aanwezig zijn. E seguir estudia mais de boa palavra. En meer kunnen bestuderen over uw woord. Dank u, Senhor. We bedanken u, Heer. Para escutar nossa oração. Om onze gebed te verhoren. De in nombre poderoso. In een machtige naam. De nosso Rei Salvador Cristo Jesus. Amen. Van onze koning en redder Jezus Christus. Amen. Dank u, Senhor. Dank u, Heer. Amen. Dank u, nossa irmã Ana. Corabonco, essa aqui está nos primeira pausa. Nós temos mais pausa. Dus procurar de comer e beber e vir in de igreja bij. Tem usher nanku por a leidt hen nang uit. Er zullen meerdere pauzes zijn, dus versnel je passen, zodat je straks in de zaal aanwezig kan zijn. En de usher zal jullie begeleiden.
Jesus no takitan tur. Nos lo nota duda, ni tampoco queja, si nos obedecen a Jesús. Obedece, no maestro iré, si boquerta contento, mister obedece. Obedece, no maestro iré, si boquerta contento, mister obedece. Pero vos te quitas. Sí, sí. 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 Sí.
solo de Jesús la sangre. Fue el rescate eficaz, solo de Jesús la sangre trajo santidad y paz, solo de Jesús la sangre. Precioso es el raudal que limpia todo mal, no hay otro manantial, solo de Jesús la sangre. Veo para mi salud, solo de Jesús la sangre tiene de estándar virtud, solo de Jesús la sangre. Precioso es el raudal que limpia todo mal, no hay otro manantial, solo de Jesús la sangre. Cantaré junto a sus pies, solo de Jesús la sangre. El Cordero digno es, solo de Jesús la sangre. Precioso es el raudal que limpia todo mal, no hay otro manantial, solo de Jesús la sangre. Como el siervo clama por las aguas, mi alma anhela a Dios. Solo tú satisfaces mi ansiedad, llenándome de paz. Solo tú eres mi sostén, ¿a quién iré sino solo a ti? Yo te rindo mi vida entera para siempre a ti, Señor. Cristo, tú eres mi amigo y mi hermano, aunque eres rey también. Yo te amo por sobre todo y te alabo, mi Señor. Solo tú eres mi sostén, ¿a
quién iré sino solo a ti? Yo te rindo mi vida entera para siempre a ti, Señor. Más que al oro te anhelo a ti, pues solo tú me podrás saciar. Solo tú eres mi alegría, la razón de mi existir. Solo tú eres mi sostén. ¿A quién iré sino solo a ti? Yo te rindo mi vida entera para siempre a ti, Señor. Padre amado, te agradezco por tus planes, grandes sueños tienes para mí. Tú me guías por las sendas de esa vida, a tu lado nada faltará. Yo te amo más que a todo. Si estoy débil, tú eres fuerte y a mi lado estás. Te agradezco, Padre amado, porque unes nuestras vidas a tu corazón. Padre amado, te agradezco por tus planes, grandes sueños tienes para mí. Tú me guías por las sendas de esa vida, a tu lado nada faltará. Yo te amo más que a todo. Si estoy débil, tu gran fuerza nunca fallará. Por tu gracia te imploro que transformes hoy mi vida con Tu, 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 tu. tu Yes. bendición. Mi kira llama tu rumang ko tapafo. Kung nampora pasa pa din. Nos tabang kumisa. ¿Cómo agradecer lo que Este é echt een bel. Ting, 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 ting. Ah, je traast dat een bel. aunque indigno soy, me salvaste por tu gran amor. Las voces de un millón de seres no alcanzan para agradecer, pues lo que soy Ting, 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 ting. Ting, ting. Ay, no, yo. lo debo todo a ti. Ok, nos podemos rumah pa din. Então, se não nos por começar.
crea een praise team. Kun dan voor subi. Pulpito.
Hey, ja. Nós também canta. Contar de sim. Depois de pausa chiquito, nós também canta cantiga 655. Estamos em Buki também por acompanhar-nos. Depois de tremendo tema, que mostra-nos que o amor de Sunco está prevalece, mostra turcos. Nós também canta feliz de casa, onde Deus está, onde está reina amor. Assim aqui. Acorda acompanhar nosso Manan Tour 655. Feliz de casa onde Deus está. Feliz de casa onde Deus está, onde está reina amor, onde tu su desejo está de agradar Senhor. Feliz de casa onde Jesus para tu apreciar. Grande, chiquito, unitud, su nombre alabar. Feliz el caso da oración, ta así estima. Dios su palabra te timón, que barba guía. Señor, láganos tu labor, dime esta acuerdo tan,
last estrofa, pa sobre el papia tour, lo cual con nuestro man Steven, con brother Argenis a papia. Avísanos, asíanos, a amonestanos, para nos ayunan, kutamira el reino de cielo. Amén. ¿No está bien? Un día más. Uit volle borst rende. Señor, láganos tu labor, dime su acuerdo tal, uninos tu dembo amor y divo paz gozar. Amén. Amén. Amén, amén. Señor, su paz porque da sempre, pero sempre de nós. Amém. Nós está assim, com cantica. Não, isso é claro. Oh, it's goed zo. Nós está bom assim, né, irmã? Dank je, hermano. Jammer, hè? Wat maak je dat? Kan ik kan. Estamos weer zo'n cara. Um beque. Ja, Romana. Nós vamos continuar com nossa programação. Nós vamos entrar em duas partes de tema. Me quero chamar brother Steven, brother Argenis, Tilanti. E pausa seguinte, nós estamos a comida. Me arrasi foto, ora me bisa, bantu uma comida, precisa tá cookie ante. Anto aqui rato de seguinte pausa, se rumana tá a comida des despensa me bruntiki. Bom? Vamos manter temperança. Nossa irmã Alba. Muito bem, no nome de Jesus. Ok. Sim, não foi um carro que não tem. Mas se você não tem mirado, imitar curva de internet. Ok. Não quer assim por. Feliz tarde, dia mais. Een hele gezegende middag. Nós também continuar caminho nossa queda. We gaan verder waar we zijn gebleven. Prometo nós continuar. Voordat wij verder gaan, Dat is waar we van ons miroman. we gaan bidden. Laat ons reza. Nos bom Dios, dat eterno. Nós também terminar no momento aqui dentro de duas partes. E nós te pedimos, Senhor, a presença do Santo Espírito. Está conosco, Deus, de maneira especial. Preparar o terreno de coração para aceitar a palavra com delícia. Assim, na tarde, nós saímos de uma forma diferente de qual nós sabemos. Queda conosco, Deus, tem o tema aqui, nós te pedimos em nome de Cristo Jesus. Amém. Amen. Dank je. Zie dan ons tien spera kirato nos tien nos roman Andrew Fuller também wij compartilhar. Straks komt onze broeder Andrew Fuller. Die zal ook met ons meedelen. Dus kiralanta. Dus blijf wakker. Dus het een hoopje kosten wij die. Omdat er zal heel veel dingen zijn. Alright. Nos termina aqui, nos termina en nos vai começar caminho nos termina. We gaan eindigen waar wij zijn begonnen. Oké. Quem estava de boosdoener a trove com a quebra relação? Wie was de boosdoener die de relaties ging verbreken?
Ja, Muchiki, juist. De kleine man. Satanas. De kleine man. Duivel. Juist. Dus awo, no se visa kava e luce no te contra carne y sangre. Dus we hebben gezegd dat de strijd is niet tegen bloed en vlees. Contra esposa y esposo. Tegen het echtgenoot en echtgenote. Of contra bo prójimo. Of tegen, ja. Nummer 1. Jullie horen mij wel? Ook niet. Shareska, wat is de nummer 1? Na nummer 1, wat is het een tiki? En nu? Oh, zo. Dankjewel. Alright. Oké. Oké, juist. Que menos se queda. Nos lucha no te contra carne y sangre. Dus onze strijd is niet tegen bloed en vlees. Oké, dus nos te vaya rapidamente. We gaan even snel verder. Y nos te be wak akinana. En we gaan kijken. Nos te be wak wak te bisenos. Hij zegt het volgende. Ko eigenlijk pregunta da con e relación de Adam y Eva data dena matrimonio primeiro kupika. Oké, het gaat erover hoe het relatie tussen Eva en Adam was voordat de zonde binnen is gekomen. Ze waren toch samen? Ze waren één. Er was liefde toch? Had hij niet gezegd, zij is vlees van mijn vlees? Ik hou van die vrouw. Ze hoorden of ze gehoorzamen elkaar. Dus in andere woorden, er was geen ruzie. Het was geen... Juist, oké. Ja. Correct, beschuldigen. Okay. Ja, geen beschuldiging, ja. Er was geen beschuldiging. Sí, nota 10. Então, después finalmente, ora cupica a 30. En daarna, toen eindelijk het zonde binnen is gekomen, kwam al die dingen. We zullen zo meteen kijken. Oké, dus nos wakelen toch 1 Pedro 5:8. Laten we 1 Petrus 5:8 even zoeken. Juist, 1 Pedro 5:8, we nos vamos un rápido. Laten we even snel gaan kijken naar 1 Petrus 5:8. Oké. Hoofdstuk 8, toch? Ja. Nee. Hoofdstuk 5, vers 8. Ja. Oké. Het is aan ons. Sea sorbio, sea alerta, boso adversario e diablo te cana rond, manera un león cuta grunha, buscando quien e puede devorar. Oké, dus leon of enemigo. Dus het leeuw, of eigenlijk de vijand. De cana rond buscando quien e puede devorar. Hij loopt rond om te kijken wie kan hij vreten. Qua matrimonio e por quibra. Welke huwelijk kan hij breken? Welke broer of zus kan hij van Jezus weghalen? Omdat daarvoor, hoe was Adam en Eva met hun schepper? Bijbel zegt dat ze waren naakt, maar ze waren niet verlegen. Dus ze spraken met de Heer, maar ze waren niet bang. Maar daarna dat ze niet gingen gehoorzamen, het kwam angst, vrees. Kunnen ze niet meer communiceren met hun schepper. Laten we dit even gaan kijken, omdat het is heel belangrijk. Dat punt 1 en 2, wat zegt het volgende? In Genesis 3, 2, hombre. Maar goed. Dus aan wie had hij de beschuldiging gegooid? Aan Eva.
Ze gooide de beschuldiging aan Eva. En ook tegelijkertijd aan God. Dus bij hem weerwo, hoor ik Dios zeggen zeker moe. Oké, daarna kwam God bij de vrouw. En aan wie heeft de vrouw dus beschuldiging of de schuld gegooid? Aan de slang. Dus er valt een nota aan mij. Dus het is niet mijn schuld. Het is niet op mij. Is hij of zij. Dus de man zegt, het is niet mij, het is mijn vrouw. Dus de vrouw zegt, het is niet mijn schuld, maar de man's schuld. Dus wanneer hun er niet uitkomen, dus dan is Gods schuld. Dus in andere woorden wat wij zien, in een relatie meestal, geen van beiden accepteert dat ze fout zijn. Omdat elke keer zegt die andere, het is die andere. Het is niet allebei. Nu. Is Gods schuld dat hun hadden gegeten? Van wie dan? Wie schuld? Dus de slang heeft hun verleid. Ja, de slang heeft hun verleid, maar hun hebben besloten. Juist, pero finalmente todos te fout. Maar uiteindelijk allebei hadden fout. Omdat de vrouw had niet moeten eten. En de man ook niet. Allebei hadden fout. Maar nu. Nu dat de duivel heeft miserie gebracht. Oké, zien dat we disfrutar con dus ging hij lekker zitten om te kijken hoe ze uit elkaar werden gerukt. Dus hij gaat het probleem erin gooien. Juist. Laten we zeggen. En dan gaat hij zetten om te kijken hoe de relatie of die mensen met elkaar ruzie gaan maken. En dan blijft hij met dat tot die mensen uit elkaar zijn gegaan. Dus we zien dat de duivel zit te genieten van hoe een echt breken of een echt scheiden komt. Omdat hij heeft zijn list, zijn checklist. Op zijn checklist staat alle huwelijken. Ja, van ons alle drie. Staat ook erop geschreven. Van jullie ook allemaal. Oké, dan kom bij jouw naam en zeg, oké, vakje hier en dan zie ik, dit is gelukt. Juist, het is gelukt met Adam en Eva, omdat hij heeft het uit elkaar gescheiden. Hij heeft een scheidingsbrief gezet om te kijken of ze Adam uit God kon scheiden. Oké, agora nós vamos naar Malaquias 2:6. We gaan even naar Malachi 2:16. Mensagem charessa de escrever na pantalla para mim por lograr cambiar meu mes. Sim, charessa de escrever screen para mim por cambiar é slide. Sim, diz primeiro ver como para mim por cambiar é coisa. Oké, dan temos aqui Malaquias 2:16. Malachi 2:16. Oké, pessoal, kita passa meu irmão. Weet je wat gebeurt, broers en zusters? Ora que o inimigo quer que Deus também divorciar voor die Adam en Eva. Wanneer de duivel dacht, of de vijand dacht, dat God zou scheiden van Adam en Eva. Ela een surpresa tegen Deus. Hij krijgt een verrassing van God. De Malaquias 2:16. Wat zegt Malachi 3:12?
is het? Nee, 2:16. 2:16, sorry, mijn excuses. Tabisa, pa sombra mita odia divorcio. Senhor é Deus de Israel, Tabisa, e es un kutatapa supaya com violência, é Senhor de exército, Tabisa. Okay. Amen. Waarom is surat is serieus? Mi mete si, mi te drente si. Nou, lagi, mi mete drente si. Hij doet het zelf. Lagi, mi mete drente si. Lagi, no criminal. Ja, even geduld, broer en zusters. U weet altijd de techniek. Lagi. Swak sabi. Si lagi ang rato mani tayo. Si usoma eta. Okay. Ja. Okay. Oké, dus van Berkejore. We gaan terug. Deze concentratie aqui doen tiki. Onze concentratie is even verdwaald. Ja, we kijken naar Malachias 2:6. We waren gebleven bij Malachiën 2:16. Oké. Dus kijk Dios está assim miro margenis. Odia divorcio. Wat doet God? Het odia divorcio. God haat scheiding. Que men orgele keren door die pecado, Dios te vai divorciar foi sua esposa. Als de duivel dacht dat door één zonde zou God van zijn vrouw scheiden. Oké, dus Dios zei nou, met odia divorcio. God zei nee, ik haat scheiding. Dios hace in Genesis 3:8 de Jezus. Wat heeft God gedaan in Genesis 3:8 tot en met 11? Diabel stima e met een push kaarten de divorcio wou. De duivel houdt van die scheidenbrief eronder te gooien. Wat Dios te doen? Wat kon Dios te handelen die situatie? Nu gaan we zien wat God heeft gedaan. Wat te handelen? Het bisa inanta bat atende sonido di Senhor Dios, canando den hofi di aire fresco di dia. E o homem e sua esposa esconde para a presença de Senhor Deus, meio de palo nan di hofi. E ora ei Senhor Deus a llama e homem e abise, unda bota, e o homem abisa, me atende e sonido dibo den e hofi, e me taba da tem medo para sombra me taba da sunu. Pensei, me aba esconde. Oké, dus kijk naar atende den e hofi. Wat hebben ze gehoord in de hoofd van Eden? Ze hebben de stappen van hun schepper gehoord. Dus God had moeten zeggen, deze vrouw wil ik er niet meer. Dus wanneer de duivel dacht, ik heb deze mensen gescheiden van God. Oké, laten we zo even vragen, broeder Argenis. Wie heeft de fout, God of Adam? De antwoord is altijd 2 plus 2 is 4. Maar wie kwam naar hun toe? Niet vergeten, ze gingen schuilen. Dus Dios mes akana binse ganang. Dus God heeft zelf naar hen toe gelopen. Dus degene die geen fout had, degene die geen zonde had, degene die kon zeggen, het is niet mijn schuld, met bewijs Correcto. Dat Adam en Eva waren niet gezonde. Correcto, pero Dios abin. Maar God kwam. Oké. Tremendo, no? Nou, dat is echt powerful. Dus de duivel zegt, hé, ga iets hier niet goed. Hoe kwam dat God naar hun toe ging?
God moet deze relatie beëindigen. Had hij niet gezegd, als je eet, zal je zeker sterven. Dus hoe kwam dat u naar hun ging? Je hebt geen fouten, toch? Oké. Niet vergeten, tegen wie zijn de strijd? En not contra carne y sangre. Het is niet tegen de bloed en vlees. Oké, dus Dios como dice aquí bonbon. Dus God heeft dit heel goed begrepen. Dus God die geen fout had of heeft, is gekomen. Als je echtgenote heeft fout. En of als jij als man fout heeft en je vrouw heeft gelijk. Omdat jij zo goed bent. Jij moet gaan naar degene die fout is. Vandaag gaan we dat leren. Het is wel een beetje vervelend. Wat zijn de verwachtingen van ons? We gaan Matthäus 5, 23 tot en met 24 kijken. Weet je wat het ding van God is? Hij doet wat hij zegt. Hij zegt niet iets dat hij niet zou doen. Wij zeggen wel iets tegen elkaar, maar wij doen het niet. Oké, laten we lezen. Pensei, si bo presenta bo ofrenda na altar, y ayanang bo corda, kubo romanting algo contra bo, laga bo ofrenda ayanan delante di altar, y vai reconciliar kubo romang prome. Y después bin presenta bo ofrenda. Que me besar con una pega contra Dios. Ondanks dat ze tegen God hebben gezonden. Ondanks dat Adam en Eva fout waren. God heeft gezegd, even wachten. Hij is naar hun toe gegaan. Hebben jullie Matthäus 5, 23 en 24 gezien? Misschien ben je niet zo overtuigd. We gaan het iets verder kijken. Salmo 77, 13. Salmo 77, vers 13. Agora de visa. Mita kwijtjes voor Engels traduceren naar pavimento. Hij gaat het van de Engels naar pavimento vertalen. Caminda, oh Dios, te den e santuario. Ja. Qual Dios te grande manera nos Dios. Amen. De otra palabra, Dios sienango. In andere woorden, God heeft hun geleerd. Hij gaat hun het weg van vergiffenis leren. Dus God moest een voorbeeld eerst zijn voor hun. Dat ondanks de zonde. Dat hij toch met de mensen toch een herstelling konden brengen. Dus degene die correct is, moet doorgaan met degene die incorrect is. Door de santuario, door de heiligdom. Dat is de campagne die wij hebben. Oké, dus, prometo nos vai seguir de visa. Você maneira se mirar a pantalla. Tem um seminário aqui nós está deal com noviazgo, matrimônio, divórcio e reconciliação, passando a door de santuário. Dus, ja, sorry. Dus deze campagne zullen we doorgaan door, hoe noem je dat? Noviazgo. Nee. Ja, je hebt verkering, je hebt huwelijk en je hebt scheiden en elkaar, ja. En dan gaan we via de heiligdom leren door deze. Om eenheid te kunnen brengen. Juist. Dus Dios wordt bij passen ons dit proces, passen ons uno back kunnen. Dus God gaat ons door deze proces brengen, zodat hij ons
één kan maken. Padrietje back in relatie ku adanya entre hinde kunang creador. Om de relatie tussen de mens en de schepper weer te herstellen. Y entre hinde ku hinde. En dan tussen mens en mens. Oké, ahora. Ora nos que e atitude, o agora bom, nós assim que é boosdoener te inimigo. Dus we weten dat de boosdoener is de duivel, is de vijand. Oké, agora nós me se toma parte do lado de Deus. Dus wij moeten in Gods zij zijn. Ora o problema dentro. Wanneer de problemen naar binnen komen. So ora que me começa a acusar minha esposo of minha esposa o. Omdat wanneer ik begin mijn vrouw of mijn man beschuldigen. Quem me traando realmente? Dus voor wie ben ik aan het werken dan? Wat de weer geen? Escreva op condenos. Ja. Segundo nós mira que eigenlijk imediatamente que Adam e Eva apega. Dus we zien dat het gelijk toen Adam en Eva gingen zonden. Algo sucedeu na vida. Is iets gebeurd in hun leven. Algo sucedeu na relação com Deus. Er is iets gebeurd tussen hun relatie met God. E algo sucedeu na próprio matrimônio. En er is iets ook gebeurd tussen hun in hun huwelijk. Se bom Deus cria Adam com Eva igual na princípio. Dus als wij goed zien, heeft God Adam en Eva op dezelfde manier van principe gemaakt. Oké, den turcos. In alles. E Deus doet een orde também. En God heeft ook matrimonio. God heeft ook opdracht gegeven in hun huwelijk. Juist. Pero na momento que na peca. Maar op het moment dat ze gingen zondigen. E promekos qua cambia ding nang turdosta na mente. De eerste ding die veranderde in hun allebei was hun mentaliteit. Dus in mente die Adam cu Eva. Dus de mentaliteit van Adam en Eva. Nota igual mas. Is niet meer dezelfde. Diabel a corrompi nang mente. Dus de duivel heeft hun mentaliteit corrupt gemaakt. Dus Adam cu Eva a worta pensa segundo Satanás ta pensa. Dus Adam en Eva gingen volgens de duivelsgedachten denken. Ja, nang a uni eigenlijk ding rebeldia contra Dios. Dus ze gingen samen met de duivel in rebellie tegen God. E bota mire coisa de sosodepa sombra. Adam tata estima Eva na principio. Dus dan zien we dat omdat Adam die hield van Eva in het begin. Eva tata estima Adam na principio. En Eva die hield ook van Adam in het begin. Pero inmediatamente kunanga drenta den rebelión contra Dios. Maar toen ze gelijk in rebellie gingen tegen God. Bota mira kunang amor amengua. Dan zien we dat hun liefde wat minder is geworden. Die kon? Waarom? Adam atira falta ribe moe. Omdat Adam beschuldigde de vrouw. En moe atira falta ribe colebra. Eigenlijk otra palabra ribe Adam tambe. Dus Eva ging de slang beschuldigen, maar ook Adam. Que men unta justifica error di otro. Dus ze gingen elkaar gewoon beschuldigen. Anterior wat mira ku é amor perfeito que tava da tinha, felicidade perfeito que tava da tinha. De perfecte liefde, de perfecte geluk. Harmonia e awardo destruir. De harmonie was helemaal gebroken. Ja, então quem a introduzir a destruição aqui dentro da família? En wie heeft in deze gezin de destructie geïntroduceerd? Satanás. De duivel. Ante dat in éxito den su malicia. En hij had succes in zijn slechtheid. Kijk, dan inimigo mirumana somente astuto nos tinta canaron. Dus is een hele slimme vijand die we zien die rondloopt. Je moet dit begrijpen. Si Satanás poranya éxito. Als de duivel succes kan krijgen. Den un Eden perfecto. In een perfecte Eden. Eta ting éxito la logra benta e pareja que bou. Hij heeft succes gehad omdat hij heeft deze echtpaar op de grond gegooid, laten we zeggen. Amico botanyanya. Wij zijn nyanya.
Sei doen bom. Vaga aqui, minha irmã. Sorry. É ponto tá, para nós não compreender isso aqui, hopi bom. Het punt is, broer en zuster, omdat we moeten dit kunnen goed begrijpen. Como Satanás logra 30? Hoe kwam dat de duivel de kans heeft gekregen om daar binnen te komen? In een Eden perfecto. In het perfecte Eden. Qual é 30? Hoe is die binnengekomen? Ela usa uma strategia. Hij heeft een strategie gebruikt. Então, para bom mira que é mesmo strategia que ela usa aí, dat tem êxito com right? Dus de strategie dat hij had in die tijd gebruikt, en hij zag dat die succes had. Ja, is de mesma strategia que ele está usando atualmente. Dus diezelfde strategie van die tijd gebruikt hij tegenwoordig. Ela loga capturamento de Eva. Hij heeft Eva's mentaliteit kunnen opvangen. Adam completamente estima die carne de su carne e hueso de su hueso. Dus Adam helemaal in liefde van zijn vlees van zijn vlees. Mirando mueta pinke fruta den su man. Hij zag die vrouw met die vruchten in de hand komen. Ela quiere também que mulher que está perdida está seguro. Ze dacht ook gelijk, deze vrouw is totaal verloren. Toch ela come. En toch heeft hij die vrucht ook gegeten. Adam apone Eva na lugar de Deus. Dus Adam heeft Eva op de plaats van God gezet. Eva apone e culebra e e palo na lugar de Deus. Eva heeft het slang en het boom in plaats van God gezet. Jure nos ta mira con nos ta logra eigenlijk vence e enemigo que actualmente. Dus nu kunnen we zien hoe kunnen we deze vijand tegengaan. So se ela usa estrategia E. Omdat als hij die strategie heeft kunnen gebruiken. Adam alaga man de Jesus bij. Omdat Adam heeft de hand van Jezus los. Adam por a peca que man de Jesus tene. Omdat Adam kon niet zondigen met de hand als hij de hand van Jezus had gehouden. Hij heeft zijn hand los van Jezus. Eva heeft ook haar hand laten los van Jezus. En hun hebben gekozen om te zondigen. En dat zien we vandaag. Als wij de hand van Jezus vasthouden vandaag, kan de vijand binnenkomen? De vijand kan niet binnenkomen. Heeft de vijand in de leven van Jezus gekomen? Heeft hij Jezus laten vallen? Heeft Jezus in 1 punt gezondigd? Nergens. Waarom kon Jezus niet zondigen? Omdat hij had de hand van zijn vader heel hard vast. Dus hier kunnen we zien hoe kunnen we de vijand tegenaan gaan. Tremendo. Dus als we goed zien zoals broeder Argenis heeft uitgelegd. Ik zeg het nog een keer. De boosdoener is onze vijand. En meestal onze probleem is. We gaan elkaar beschuldigen. Zacarias 3:1 moest nos claramente que o inimigo llama acusador. Zacarias 3:1 zegt dat onze boosdoener heet beschuldiger. Revelações 2:10 também, Éxodo 34:6 também. Acusador está. Hij is een beschuldiger. Dus orgo nosso wordt comissário entre acusar nossa esposa não. Wanneer wij beginnen onze vrouw te beschuldigen. Of esposa na esposa. Of de vrouw naar haar man. Of nós contra Cristo. Of wij tegen Jezus. Nós está sendo logicamente e obra de inimigo. Dat zijn we het werk van de vijand aan het doen. Door die acusar outro. Door elkaar te beschuldigen. E boosdoener não te bocasar.
Niet vergeten, de boosdoener is niet je man of je vrouw. Het is niet Jezus. Het is spiritu tras die bokasa. Juist. Is de geest achter jouw vrouw of man. Omdat hij schuilt, zegt, je kan het niet zien. Dus je vrouw heeft die vieze bord laten staan. Dan maak je ruzie met je vrouw. Dus is een geest achter jouw man. Dus wat jij moet doen, je vrouw omhelzen. Dus in dit geval de vrouw moet de man omhelzen en bid voor de geest die achter die man zit. Lieve mensen, wij moeten op een dag voor Jezus komen. Eén voor één. De man, de vrouw alleen. En de man ook alleen. Bij de rechtbank van Jezus. Ik kan niet zeggen dat het mijn vrouw was. Nou, juist. En de vice versa, en ook dezelfde van de man naar de vrouw. Dus jij gaat alleen voor Jezus staan. Wat ga je aan Jezus zeggen? Dus nee, mijn vrouw heeft die vieze borden laten staan en daarom heb ik haar helemaal opgedonderd. Ja, ik weet niet, opgedonderd dan. Juist. Dus ze zijn vergeten, broeder Argenis, dat het niet de persoon is, maar de geest achter die persoon. Dus wanneer de vrouw van Jezus, dus Adam en Eva, hebben gezonden. Laten we kijken wat Filippenzen 2:5 zegt. Welke attitude moeten we hebben? Welke houding moeten wij hebben? Lagating den boso e attitude aki, kutabating tambe den Christus Jesus. Attitude Christus de ding. Welke houding had Jezus? Ondanks dat Adam en Eva hebben gezonden, hij die niet heeft gezonden, ja, kwam naar hun. We zeggen in Engels, let this mind, like a mente aki, een karakter aki, die Jezus tademos landambe. Daarom zegt hij, laat deze mentaliteit, de karakter van Jezus, ook in ons zijn. Oké, laten we Filippenzen 2. Vers 6. Filippenzen 2, vers 6. Welk is de karakter van Jezus dan? Kende, aunque cuetabata existir den e forma de Dios, no a considerar igualdad con Dios algo para tener allí, mas abandonar su mes gloria, tomando forma de un servidor, siendo trajado en semejanza de gente, y hallando su mes en condición de gente, escucha bon, ela humilla su mes dor de vira, obedecido tena morto hasta morto na un cruz. Mire. Amen. Que Jezus siendo te allá. Dus Jezus die daar helemaal was. Den gloria. In de glorie. Sin un fout. Zonder fout. Esposo. Een man. Cabeça de sua iglesia. Hoofd van zijn kerk. Adisi di bahaboy para buscar sua esposa com a faia. Hij heeft besloten om naar beneden te komen om zijn vrouw te komen opzoeken die heeft gezonden. Mateus 23:2, quem halse su mes. Dat Matthäus 23:12. Ja. Lo guardo humillar e quem humillar su mes lo guardo alçar. Amen. Amen. Que men wak. Jesus guardo alçar e disse: "A mi guardo alçar, que lo passa." Oké. Lo mi hala tur cerca mi que men. Jesus ta tinko humillar. Dus wanneer Jezus zou omhoog gehaald worden, ja, kon hij ook iedereen naar hem toe brengen. En dan kon hij zijn vrouw ook naar hem toe brengen. Dus als Jezus op de troon zou blijven, wat zou met zijn vrouw gebeuren?
Avelo not in salvation. Dus vandaar zou je niet gered worden. Que mijn sua esposa lo vai perdi. Dus zijn vrouw zou verloren gaan. Dus Jezus zei, ik zou nederig zijn tot de dood. Tot de dood van een kruis. Dus wat in die tijd, hoe werd de kruis gezien? Vervloekt is degene die op de kruis wordt opgehangen. Dus hij heeft de vervloekt overgenomen als man, zonder dat hij fouten heeft gemaakt. Kon zijn vrouw redden die wel fouten heeft of heeft gezonden. Daarom zeg ik, wees nederig in de presentie van God. Luister goed. Santiago 4:10. Jacobus 4:10, wat moeten we doen? Como esnan kuta claim dita correcto. Zoals klinkt dat wij zou correct zijn. Socorabon, nota abo tabo esposa falla. Abo no, abo de bon sempre. Herinner, omdat jij als man zegt, ik heb geen fouten gemaakt, het is mijn vrouw. Nota abo ta hermana of a brother die iglesia falla. Het is niet, ik heb het niet gezonden, het is de zuster of de broer die heeft gezonden. Jesus deneki humilla bosomes de mi presencia. Dus Jezus heeft gezegd, wees nederig in mijn tegenwoordigheid. Abo kuda bisa kubo not a fault. Jij die zegt dat je niet fout bent. Anto ki amilo asin na betoneri. Dus wat moet ik doen op mijn beurt? Of na zijn beurt? Hij zal ons naar boven brengen. Moet jij jezelf naar boven brengen? Moet jij op je zin of op waarheid blijven staan? Omdat jij denkt dat je correct bent? God zegt, je moet naar beneden gaan, nederig. Un dado momento mi mes lo muestra e otro con abo de tirason. Oké, wanneer jij zelf vernederigt, God zal laten zien dat jij gelijk gaat, aan de anderen laten zien dat je gelijk gaat. Juist. Filipenses 2:9 de visa PC. Tambe Dios que en Cristo ginang. PC tambe su tata al se ten altura nang ia dune en number riba tur number. Filippenzen 2:9 voor de Nederlanders. Ja. Dus Jezus die ging helemaal naar beneden, helemaal laag, zonder dat hij fouten had. Dus Jesaja zegt, net als een lam die gebracht werd naar waar zij zou vermoord worden. Hij was stil als een lammetje, die wordt gescheerd allemaal en hij heeft niks gezegd. Dat is echt vervelend, broer en zusters. Okay. Laten we zien die echtpaar. Zien jullie die echtpaar? Waar staat de echtpaar? Buiten de touw. Goed kijken op de schermen. Dus jij met je vrouw of jij met vrouw met de man of wij als kinderen van met Jezus. Als je ook alleen bent. Kijk goed op de scherm. Kijk hoe ze lopen, waar moeten ze gaan? Ze moeten in de heiligdom gaan. Ze kunnen niet buiten het heiligdom blijven. Dus kijk, ze zijn in het heiligdom. Waar moeten ze gaan? Waar moeten ze gaan om vergiffenis te krijgen? Waar moeten ze gaan? Ze moeten naar de heilige gaan. Omdat allebei hebben vergiffenis nodig. Het is niet van jij wel en ik niet.
Pasoma nos tour a peka ita falta gloria Dus di Dios. omdat wij allemaal hebben gezondigd en we missen de glorie van God. Que men Dios te verwacht, amo que we den lugar santíssimo. Dus God verwacht de vrouw en de man in de heilig der heiligen. Agora, kiko ta e prome meubel ko ta topa, assim we erin de porta. Wat is de eerste welke meubelstuk zie je als zodat je binnenkomt? De altar de sacrificio. Is niet de altaar van opoffering? Jesus a sacrificado mesmo para sua esposa. Heeft Jezus zijn leven gegeven voor zijn vrouw? Ami como nós não temos sacrificar para outro. Moeten we ook niet zelf onze leven geven voor ander? Não mirero? Hebben jullie gezien? Que pode niet visto miro. Ah, oké. Maar que eu quero comentar algo mais. Mira, es altar de sacrificio. Oké, assim, sim, até. Nós mirele de importe. Zie je? Dus enanang ami tingo muri. Dus daar, ik moet sterven. Wak segundo também dingen seminário aqui wat wij mira cultura ami nanting bij plat. Veel importa. Dus naarmate we gaan in deze campagne, we gaan zien dat alle ik moet daar buiten de. Terwijl kom ik op bisa dat mijn esposa te problema. Terwijl ik zeg, mijn vrouw is het probleem. Dus dan blijf ik er buiten de deur. Buiten de heiligdom. Ora Cristo vim te guardando me de lugar santíssimo me te pafo. Dus wanneer Jezus komt, hij wacht op mij bij de heilig der heiligen, maar ik ben buiten. Awo kita passa ora me queda pafo, sendo Cristo guardar me ding. Dus wat gebeurt als ik buiten blijf en Jezus wacht op mij? Wacht, e point aku. Mientras tanto, mi nota mira mi fout. Dus het punt is, naarmate ik niet mijn fout zie, sempre lo mi sigue señalar un otro. Ik zal altijd iemand anders wijzen. Sempre. Altijd. Que men sempre ta Altijd van hij of zij. De iglesia. Of de kerk. Ter man. Of de zus. Of de broer. Of de man of de vrouw. Soms gooien we ook de schuld op onze kinderen. Is dat niet zo? Nunca bontamira bomes sushi. Dus je ziet jezelf nooit vies. Is dat niet zo? Então, é bonita para estudar tema aqui foi de santuário. Dus deze thema is mooi om te bestuderen vanaf de heiligdomsleer. Agora vou chegar de lugar santíssimo, no? Wanneer je komt bij de heilig der heiligen. Paso eigenlijk cada meubel botinho para que tu na je. Dus eigenlijk bij elke meubel moet je even blijven staan. Lá nós bisa cada meubel da station. Dus elke meubel is een station. Bom chega ne lavamanos si não passa no altar. Je kan niet bij waar de vaat is met water, dan kan je niet daar zonder daar blijven staan. Nibo podrenta den lugar santo si babula e dos meubel lá voor. Ik kan niet in de heiligdom binnenkomen als ik die twee eerste meubelen heb overgeslagen. Cada station. Elke meubel is een station. Ora chega de lugar santíssimo. Wanneer je komt in de plek van de heilig der heiligen. Botanyabuku e arca di Kiko. Met welke ark kom je tegen? Die Alianza. Toch? Van de ja, verbond. Verbond, ja. Den e arca e botanyabuku e 10 mandamentos. In die ark kom je de 10 geboden tegen. Awo akisi boten den problema. Nou broer en zuster, hier heb je problemen. Maar zo ayafo. Omdat daar buiten, als je al die stationen hebt overgeslagen, en ben je tot daar gekomen, dus kom je iets tegen die heet spiegel. Zonder spiegel weet je niet hoe je eruit ziet. Hoeveel van die zusters gaan in de spiegel kijken, elke ochtend? Dus bij van mannen wordt er niet veel gezegd, dan hebben ze een beetje moeite in de spiegel te kijken. Gaan we toch in de spiegel kijken voordat we van huis gaan, toch? Ja, ik zie een paar mensen, ja. Oké, er is spiegel in huis. Kubalanda com aba na boca,
Dus de spiegel is voor wat? Om te laten zien dat je een beetje hier een beetje aan het kwijlen bent. Je moet je wenkbrauw ook even goed recht zetten, je haren goed zetten. De spiegel is om aan jou te laten zien jouw conditie. Wanneer jij daar buiten zit te schrijven van is zij of hij of wat? Wanneer je komt in de plek van de heilige der heiligen en je krijgt de 10 geboden. Dat de spiegel is. Dat jou laat zien hoe vies je bent. Dus dan kan je zeggen van ik ben fout. Ja? Omdat wat je ziet in die spiegel, dat ben jij. Omdat aan een plek en een van die delen zegt, je zal niet liegen. Een andere plek is dat je zal geen andere goden hebben. Je zal alleen mij aanbidden. Andere plek is eer je moeder en je vader. Het laat jou zien dat je kan niet zeggen, het is niet mij. Omdat hij laat jouw schuld duidelijk zien. Pablo bisabon klaar aan Romano capítulo 7. Paulus zegt heel duidelijk in Romeinen 7. Si elei no tabisa no kudisha. Si elei tabisa no kudisha. Als de wet zegt dat je zal niet. Dat is een goeie. Ja, dat kudisha. Je zal begeren. Ja, je zal begeren. Ja? Si elei no tabisa no hace sei. Als de wet zegt, doe dat niet. Ik zou niet weten wat zonde is. Omdat de wet het zegt. Dan weet ik wat is zonde. Dan is op het moment dat ik ga de wetten overtreden, dan weet ik wat zonde is. Maar waar ik mijn oren bij Genesis, Adam abisa no atemu kubadunami. Dus als we teruggaan naar Genesis en Adam zegt, nee, het is het vrouw dat jij mij gaf. Eva bisa no ta culebra. Eva zei, nee, dat is de slang. Lo que Dios quer hasi, pergunta que la si unda bota. Wat God wou doen met het vraag van, waar ben je? Is om aan de gedachte te brengen, de gedachte die in corruptie was veranderd. Wat heeft de persoon daar net gedaan? Dus in andere woorden, God wou dat Adam zou herkennen wat hij heeft gedaan. En Eva dezelfde. Ja? En toen op het moment dat je bisa nota of het is een otro. Op het moment dat je zegt nee, het is die of die andere. Se llama justificación. Llama justificación. Dat heet. Sí. Rechtvaardigheid, ja. Dat heet rechtvaardigheid. Justificación contra bo error tapika. Dus rechtvaardigheid tegen jouw fouten is zonde. In het mesmo momento se llama mentira también. En op hetzelfde moment, dat heet ook leugens. Tremendo. Que me de otra palabra, oran soak mi romanan, nos tinko bij topa con Cristo, dingen lugar santíssimo. Dus lieve zusters en broers en zusters, wij moeten gaan Jezus ontmoeten in de heilige der heiligen. Zoals de man op zichzelf. Of esposa of de vrouw op zichzelf. Die mensen aan de casa, nandos. Als ze getrouwd zijn, allebei. Personas worden individualmente. Omdat wij worden individueel of persoonlijk. Veroordeel. Oké, dus corre dat Dios escudriña corazón. Dus niet vergeten dat God is degene die de harten kijkt. Oké, wat kijkt Dios te bieden zijn esposa? Kijk wat God zegt tegen zijn vrouw. Carabon, Dios ta esposo. Niet vergeten, God is de man. Nós te sua esposa.
En wij zijn ja, de vrouw. Voor die leeuw aya, Senhor, aparecendo je. Dus van de verte heeft God bij die persoon gekomen. Waar kon Dios declarar su amor naar su esposa. Kijk hoe Jezus zijn liefde verklaart aan zijn vrouw. Me estimavo com amor eterno. Dat doe je me, Romana. Ik heb je lief met een voor altijd liefde, zou ik zeggen. No se costuma wak amor die telenovela. Voor een eeuwige liefde. Hij schreef Netflix, kijk wij houden van die soapseries en de Netflix en allemaal. Maar deze is de echte liefde, de liefde van Jezus. Me estimavo com amor eterno. Ik heb met eeuwige leven lief gehad. Apesar que peca, wak de visa, pensei misericórdia com misericórdia me alabo a Deus, verdade? Dus omdat dat je hebt gezonden, door genade en genade heb ik jou naar binnen getrokken. Dios amor de real. De liefde van God is echt. Dus kom samen, laten we gaan praten, laten we erover hebben. Luister, jij bent fout, dat is realiteit. Dus, maar ik ga je fouten niet kijken, omdat als ik naar je fouten ga kijken, dan komt er geen einde meer. Daarom laat ik jouw fouten laten gaan. Al zijn jouw zonden rood als skarlaten. Ik zal ze wit maken, net als sneeuw. Weet je wat? Weet je wat het mooi is? Dat wij zo met elkaar kunnen omgaan. Kijk, dit niet alleen in de hoogte van God. Wij moeten ook zo met elkaar kunnen omgaan. Als een broer of zus met jou heeft fouten gemaakt. Als het God was, die zou niet met een lelijk gezicht kijken naar jou. Dat je niet meer met die broer of zus niet meer in gesprek gaat. Niet vergeten, hij die goed is, hij is naar beneden gekomen. Dus hij wil de relatie die gebroken is herstellen. Wij moeten ook bereid zijn om de gebroken relatie te herstellen. Daarom heeft Paulus gezegd in Filippenzen 2:5. Dus laat deze mentaliteit die in Jezus was, om die ook in jullie hebben. In plaats dat wij relaties gaan verbreken. Wij moeten mensen zijn die relaties herstellen. Nu even kijken. Nu gaat Jezus weer met ons trouwen. Kijk even naar de scène van de trouwerij. Wij hebben fout gemaakt, toch? 2 Korintiërs 5:18. Nummer 1. Goed kijken op de bord. Al deze dingen komen van wie? Van God. Hij heeft ons allemaal hersteld door Jezus. Hij geeft ons hetzelfde ministerie dat hij had. Welke ministerie? Het ministerie van echtbreking. Malaquias 2:16, met odia divorcio. Dat is Lavisa. Malachian 3:5, ik haat scheiding. En dan het 13 reconciliación. Dus nu brengt hij herstelling. Awo is de Dios in Cristo. Hij is God en Jezus. Estaba reconciliando el mundo, esposa. Hij was de wereld. De vrouw aan het herstellen met zichzelf. Zonder zijn zonden in acht te nemen. Hij ging niet kijken of ze fout waren. Hij heeft aan ons toevertrouwd ook.
of esposa, man of vrouw, rumang de iglesia of hermana de iglesia, broeder of zus van de kerk, com e palavra de reconciliação. Dat de herstelling, het woord herstelling, dat zegt de vader. Laten we kijken wat de zoon zegt over zijn vrouw. Miu dunami bocoração. Mijn kind, geef je mijn hart. En laat mijn ogen blij zijn op je paden. Het kan niet zijn dat de vader en de zoon alleen spreken en de predikant en met die vrouw ook niet. We weten dat wij willen de vrouw ook horen zeggen, ik doe het. Salmo 51, versículo 9. Psalm 51, vers 9. Verberg uw gezicht voor mijn gezonden. Zie, het wordt ook hier beschreven. Haal al die slechtigheid van mij. Crea de mí un corazón limpio, un mente limpio. Maak mij een reinig hart, een schone mentaliteit. Oh Dios, y renova un espíritu recto en mí. Oh mijn God, en renoveer en mij een geest recht. No tirami voor die presencia. Verwijder me niet van uw presentie. Y no quite vos Espíritu Santo voor die. En haal uw heilige geest niet van mij af. Hebben jullie gezien? Hebben jullie gezien de scène van trouwerij? Esposa kusupikanang. De vrouw met haar zonden. A pesar de que su esposo no te le bai. Ondanks dat, haar man laat haar niet los. Etata ta uninang ketu bai. De vader die verbindt hun. En de duivel wil deze relaties verbreken. Dus om de rondaf, lieve mensen, we moeten even staan bij deze punt. God heeft ons deze ministerie aan ons gegeven van herstelling, relatie herstellen. Trouwerij of huwelijk is niet zomaar iets van. Algo divino. Het is iets uit God. Het is een unidad celestial. Het is een hemelse eenheid. Algo no po quebra concuta. Het is iets dat je kan niet zomaar breken. En dat zullen we in de volgende weken zien. Het is niet zomaar zo. Zoals veel mensen het nemen. Meer dan 30.000 echtscheiden. Dat is heel veel. We zijn heel laat met die campagne. Omdat de kerk moet dit preken zodat veel huwelijken gered mogen worden. We zullen zien. Wanneer we Jezus zien met zijn bruid. Een onafscheidelijk echtpaar. Wij, het moet ook bij ons. Laat dat deze mentaliteit ook in ons mag zijn. Helaas moeten we afronden. Ik wou, broeder, wat nog andere dingen laten zien, maar ja. Zuster Jennifer, ja, we moeten helaas afronden. Oké, broer en zuster, we gaan zo beëindigen. Quanto de nós ave te bisa Senhor, mi tambe que toma bo ministerio over e sigue com ele. Hoeveel van ons wil zeggen, lieve Heer Jezus, ik wil uw ministerie overmaken? Qual é o ministério de Cristo? Welk is het ministerie van Jezus? Het ministerie de reconciliação. Herstelling, ministerie van herstelling. Hebben jullie gezien? Hoeveel van ons willen dat zeggen?
Oké, dus de herstelling van het ministerie. De otra palabra, si nos que tu me relación aquí, ministerio aquí over. Als we deze ministerie willen overnemen, entre nos kudaginang, hier tussen ons, no mag dit in separación. Mag geen scheiden hebben. Niet in de iglesia. Niet in de kerk. Niet entre nos con Cristo. Niet tussen Jezus en wij. Niet entre amigo niet amiga. Niet tussen vriend en vriendin. Of amiga con amiga. Ja, vriendin of vriend. Y niet entre tu esposo con esposa. En niet tussen de vrouw en de man. Dus Dios te encargamos que ministerio aquí. Daarom, God heeft ons deze ministerie aan ons gegeven. We gaan afronden. Bueno, hábenos por mira, mi hermana. We konden vandaag zien, broeders en zusters, Dios está llamándonos para reconciliar. Dat God roept ons om herstellen. Wanneer nos mira cuesta odia divorcio. Hij haat echtscheidingen. En su totalidad. Helemaal in zijn totaliteit. Dios que na primeiro lugar para por derecha bocas. Hij wil in eerste plaats dat jij je huis herstelt. Para por derecha bo relación con él. Zodat jij je relatie met God kan herstellen. Nos no por derecha nada sin Cristo. We kunnen niks herstellen zonder Jezus. Tapioso e pobira. Het kan, de enige wat kan is erger worden. Para por comprender boyu. Om jouw kind te kunnen begrijpen. Of pe you po comprender su mama. Of de kind de moeder kan begrijpen. Para po comprender bo esposo of bo esposa. Of dat jij je man kan begrijpen of de vrouw haar man kan begrijpen. Para po comprender bo rumanan. Dat je broer en zuster kunnen begrijpen. Bo rumanan di iglesia. Je broer en zusters van de kerk. Para po comprender di como colega ta actuasina. Om te begrijpen waarom je collega zo doet. En mente de Cristo. Je moet de mentaliteit van Jezus hebben. Je moet met Jezus hersteld zijn. Para Jesus pode compreender que a guerra nota contra o ser humano. Zodat Jezus jou kan zeggen, het strijd is niet tegen de mensen. Sino contra o espírito que tem tras de ser humano. Maar tegen de geest die achter de persoon is. E para por sair victorioso contra espírito om victorieus eruit te komen tegen die geest. Bobida me se está dedicar e rededicar de man de Deus. Je leven moet helemaal toegewijd aan Jezus, en dubbel toegewijd aan Jezus. E à tarde. En vanmiddag. É amada de parte de cielo, de parte de Cristo. De roeping van de hemel van Jezus is. Si awe boa sinti Dios papia cubo. Als jij vandaag heeft gevoeld dat God tegen jou hebt gesproken. No wak riba bo schouder. Kijk niet boven je schouder. No wak riba bo rumang. Kijk niet naar je broer of zus. Si babinku bo pareja, no wak e pareja. Als je bent met je partner komen, kijk niet naar je partner. Niet denk próximo tema na ki waba bon teke bi se batende. En niet en vooral binnenkort bij de andere thema niet gaan zeggen van, hey, heb je gehoord? Paso abo tinkutende, abo personal tinkutende. Omdat jij persoonlijk moet luisteren. Pa bombay kasbi se batende kinabisa. Om niet naar huis te gaan en zeggen, heb je gehoord wat ze hebben gezegd? Botinku pedir sus crundinha bo proprio coração. Je moet God of Jezus vragen om je hart onderzoeken. Ja. Dus botinku pedir Jesus mostra bo proprio culpa. Je moet Jezus vragen om je eigen schuld te laten zien. E para nós poranha perdão, para nós picaran. Zodat wij vergiffenis kunnen krijgen voor onze zonden. Wat moeten we doen? Reconocer comita malo. Herkennen dat ik fout ben. Is dat wat jij vandaag herkent? Herken je dat vanmiddag? Herken jij dat je moet je leven herstellen of teruggaan naar Jezus? Se tem gente dentro sala aqui que diz Senhor, boa papia diretamente na meu coração. Er is iemand hier in de zaal die wil zeggen, Jezus, je hebt
persoonlijk tegen mij gesproken. Ik wil mijn leven in uw handen geven. Quizás ahorita mi último día. Misschien is vandaag mijn laatste dag. Y mi no que pasa oportunidad aquí por alto. En ik wil deze gelegenheid niet voorbij laten gaan. Ik wil vandaag mijn leven in uw handen geven. Als er iemand is in deze zaal die wil zeggen, Heere, ik wil trouwen met u vandaag. Ik wil dat u mijn man wordt. Ik wil vandaag scheiden van de duivel en trouwen met Jezus. Als jij die persoon is en je wil door middel van doping dat bevestigen. Ik wil u vragen om op te staan zodat wij een speciaal gebed voor jou kan doen. Als er mensen zijn in deze plek. Als er zijn mensen vanmiddag. Dat Jezus, ik heb je handen laten gaan. Ik heb je verlaten. Ik was de verloren zoon. Ik heb je laten gaan. Maar ik wil je handen vasthouden. Ik wil mijn leven weer herstellen, toewijden aan u. En ik wil deze pact bestempelen. Als je was in het verleden al gedoopt. En heb je Jezus verlaten voor een tijd. Openlijk was je in rebellie tegen God. Vandaag is de gelegenheid om je leven te, weer toe te wijden aan Jezus. En aan het eind van deze campagne, 30 maart, kan je je leven weer toewijden aan Jezus door middel van dopen. Mogen God jullie allemaal zegenen die net opgestaan zijn. En ik weet zeker, er zijn meer zielen hier die de stap moeten geven. God wacht op jou om deze stap te nemen. Elke persoon die hier is opgestaan, kan later zuster Chatty, voordat je naar huis gaat, je kan bij deze zuster komen. Je kan je telefoonnummer en je naam doorgeven aan haar. En dan zullen we contact nemen met u, zodat wij alles kan doen, zodat jij de pact met Jezus kan bezegelen. Iedereen die voelt dat Jezus vandaag persoonlijk heeft gesproken. Ik wil u vragen om op te staan, zodat ik een speciale gebed kan doen. Zoals de Bijbel zegt, vandaag is de dag van redding. Morgen is niet beloofd. Als ik de stappen vandaag kan nemen, waarom niet? Laten we bidden. Lieve Heer Jezus, we danken u voor deze middag. Dank u wel dat uw stem nog een keer tegen ons heeft gesproken. We danken u dat wij hebben goed gezien dat u een hersteller vader bent, een God. Dat u het beste wil voor uw kerk en voor uw volk. En dat u ons allemaal roept om weg te gaan van de verkeerde pad.
En u zegt om te kiezen vandaag, om te kiezen voor het leven. En wij willen kiezen voor het leven. We willen scheiden van de wereld. We willen scheiden van de passies van de wereld. We willen vandaag scheiden van de verleidingen van de wereld. We willen helemaal scheiden van de duivel. En we willen vandaag trouwen met Jezus. We willen vandaag onze leven weer toewijden aan onze lieve Jezus. De God die kwam om de werking van de duivel te verbreken. Wij brengen onze leven in uw handen. Laat niet dat wij, als wij straks weggaan, zonder het beslissen te nemen voor u te kiezen. Laat uw zegen op ons komen. Dat uw vrede ons controle neemt. Dat de Heilige Geest onze troon van onze harten mag overnemen. Dat Hij ons kan begeleiden naar alle waarheid. Liefdevolle Vader. Er zijn de zielen hier die willen hun leven geven door middel van dopen. U kent elk van deze personen. Elke zorg dat u weet van. U kent ieders zwakheden. Niks is onmogelijk voor u. Omdat u de God van de onmogelijkheid bent. Wij smeken om victorie te geven. Overwinning. Alleen u kan het doen. En daarom vertrouwen we op u, lieve Heer Jezus. Dank u, Dios. Dank u wel, Vader. Dit vragen we allemaal in de naam van de Vader. Helemaal door de Heilige Geest vertrouwd. En die, van de naam die op alle namen is. In de naam van onze lieve Jezus. En de volk van God zegt. Amen. Amen. Mogen God jullie allemaal zegenen. We gaan de prijsteam. Amém, amém, Romana. Me quero agradecer, brother, num tremendo party. Agora que nós estamos escutando prestim que vai dele, tá nós com cantica para prometer que sei. Me quero evitar Romana que des tanto que prestim tá papia, nós possamos tomar nós comida. Dorco tá comida quente, eta. Então nós não tem mesa em zo, nós que permitir Romana comer, pero por favor, Romana. Para nos chucha e igreja. Bom? Então, hora que nós cabe comer, tem saco na porta abaixo para nos portira. E tá eu que vai grande. Tá bom? Amém. Nós também canta Cantiga 296. Volviendo Cas. Cantiga 296. Madre di Dios y
picas. Ta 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 mi amor, singin den maluming kermas. Ta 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 mi amor, mi tabing oh Señor, paano yamas, abrigo brasa na mi amor, ta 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 mi amor, tanto haya despedir, ta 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 mi amor, ta mi amor tu repentis, ta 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 mi amor, mi tabing oh Señor, paano jamás abrigo brasa na mi amor, ta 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 mi amor, cansa mitad di mi pica, ta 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 mi amor, ta tempo mi confianza ta ta mi amor, mi tabing oh Señor, paano jamás abrigo brasa nan di amor, ta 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 mi amor, ta tu speranza kumiti, ta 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 mi amor, ku Cristo amuri pa mim, ta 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 mi amor, mi tabing oh Señor, paano yamas, abrigo brasa nan di amor, ta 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 mi amor, mi times del vivo amor, ta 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 mi amor, lava mi limpia oh Señor, ta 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 mi amor, mi tabing oh Señor, paano jamás abrigo brasa nan di amor, ta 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 mi amor, mi tu parti feliz de familia di Dios, lava de que fuente mi ta limpia, untuk Jesus nos takana sigur, mi tu parti de familia di Dios, lobo tende nostra vista, rumanang akinang, tapasonos ton familia, y nos turta uni, ora unta sufriendo, nos turta sintiendo, y de cada victoria, nos turta gozar, mi tu parti feliz de familia di Dios, lava de frente, mi ta limpia, untuk Jesus nos takana sigur, mi tu parti de familia di Dios, di un campi, un pobre, de palacio di un rey, mi tamas un trajero, canto nuevo mi ti, mi casa eterno, su poder da di mí, mi ta digno di nada,
Alabase a Dios, vida um party feliz, che família de Deus, lava de fuente, me tá limpiar, junto com Jesus, nós tá cana seguro, me um party de família de Deus, me um party feliz, de família de Deus, lava de fuente, me tá limpiar, junto com Jesus, nós tá cana seguro, me um party de família de Deus, me um party feliz, de família de Deus, lavar em frente, me tá limpiar, junto com Jesus, nós tá cana seguro, me um party de família de Deus. Amém. Disco aqui um bendição para mim. Amém. Amém.
jouw werkdag er ook zo uit? Wordt het dan niet eens tijd voor LOE? Want bij LOE kun je het vak leren waar je hart echt ligt. Starten kan iedere dag. Vind jouw opleiding in 4 stappen op LOE.nl. LOE, groei door.
Deze ultrastille kachel verwarmt je ruimte in minuten voor praktisch 0 kosten. Het is draagbaar en energiezuinig. Deze ruimteverwarmer wordt de Tesla onder de verwarmingstoestellen genoemd. Hij kan een ijskoude kamer binnen enkele minuten opwarmen van 7 graden naar 20 graden. Zonder installaties en dure elektriciteitsrekeningen. Deze krachtige verwarming is gemaakt door Dirk de Graaf en Johan van Sloten. 2 ex-ingenieurs van een van de grootste technologiebedrijven ter wereld. Ze wilden een effectieve, veilige en betaalbare manier bieden om huizen te verwarmen zonder de grote kosten. Zo creëerden ze na jaren van onderzoek en testen een unieke en krachtige verwarming. Ze noemden het Heatpulse. Een briljant nieuw alternatief voor verouderde verwarmingssystemen dat kamers binnen enkele seconden opwarmt, vrijwel zonder kosten. Het idee achter Heatpulse is briljant. Het geheim is de innovatieve keramische verwarmingstechnologie waarmee het sneller warme lucht kan blazen dan welk ander verwarmingssysteem dan ook in deze door de kamer kan verspreiden. Het is sneller, veiliger en verbruikt minder energie dan niet-keramische verwarmingstoestellen, waardoor het extreem energiezuinig is. Heatpulse is zeer eenvoudig te gebruiken en werkt direct uit de doos. Sluit hem eenvoudig aan op een stopcontact in uw huis, pas de temperatuur aan en het apparaat verwarmt je kamer binnen enkele minuten. In tegenstelling tot andere verwarmingstoestellen zit deze boordevol veiligheidsvoorzieningen. Er zijn geen zichtbare verwarmingselementen. Het is dus volkomen veilig in de buurt van kleine kinderen of huisdieren. En het heeft een antimicrobieel filter dat de groei van bacteriën en schimmels voorkomt. Experts zeggen dat het een van de meest effectieve ruimteverwarmers op de markt is. Beide ingenieurs waren verrast door de manier waarop Heatpulse viraal ging en door de duizenden 5-sterren recensies van huiseigenaren die dol waren op dit apparaat. Als u een snelle en effectieve manier wilt om uw huis op te warmen zonder te betalen voor hoge elektriciteitsrekeningen, is Heatpulse de beste ruimteverwarmer voor u. Sinds de lancering dit jaar hebben ze over de hele wereld meer dan 300.000 Heatpulse verkocht. De normale prijs van Heatpulse is €80. Maar via deze speciale actie kun je een exclusieve korting van 50% en gratis verzending krijgen en Heatpulse voor minder dan €35 bestellen door op onderstaande link te klikken. Om afstand te nemen van goedkope namaakproducten is dit product niet verkrijgbaar op Amazon of in winkels. Het is gedurende een beperkte tijd exclusief verkrijgbaar via dit online aanbod. Bovendien hebben de oprichters zoveel vertrouwen in hun product dat u het binnen 30 dagen kunt retourneren voor een volledige terugbetaling als het niet werkt zoals verwacht. Wilt u mijn advies? Laat uw dure traditionele verwarmingssystemen achterwege en koop de Heatpulse. Klik op onderstaande link om naar de officiële website te gaan en bestel jouw Heatpulse met 50% korting zolang de voorraad strekt. Een Lamborghini kopen, het wonen in een prachtige villa en het hebben van dure horloges. Eerlijk is eerlijk, toen ik begon met mijn eigen online business waren dat de dingen waar ik naar uitkeek. Ik ben nu 28 jaar, ik heb al die dingen bereikt en ik kan je vertellen, niets is wat het lijkt. Sterker nog, ik ga je ook niet beloven dat je na het volgen van mijn advies al deze dingen kan bereiken in een paar maanden tijd. En belangrijker nog, deze dingen maken niet gelukkig. De dingen die echt gelukkig maken is namelijk vrijheid. Om iedere dag wakker te worden met een lege agenda en die volledig in te vullen hoe jij dat wil. En dat is wel voor iedereen mogelijk. Ik ben zelf begonnen in 2017 met mijn eigen online business. In de eerste maand had ik een omzet van €8400 en in de afgelopen jaren heb ik miljoenen euro's omgezet met een laptop en een werkende internetverbinding. Maar belangrijker nog, in de afgelopen jaren hebben we 7000 mensen succesvol mogen helpen met het opzetten van een eigen online business, waar we door deze mensen nu ook volledig kunnen leven op hun eigen voorwaarden. En ik kan je vertellen, met een simpele strategie is dat ook voor jou mogelijk. Ik heb een gratis training in elkaar gezet waarin ik je alles onthul en laat zien hoe je in een paar simpele maar doeltreffende stappen zelf actie kunt ondernemen om je eigen winstgevende online business op te zetten, binnen 30 dagen tijd en ook je eigen eerste omzet te maken. Mijn naam is Joshua Kaats, ik wil je heel graag uitnodigen voor de training, dus klik even op de link onder deze video en dan zie ik je heel graag aan de andere kant. Sí.
Ora que lista paz. Praise team. Hermana Ana. Nós vai canta cantica 2:6. Ora cu elista passa. Ora elista passa cu e trompet nanta zona rumanang. Sorry pa nos ta ayanang. Yes. Ora con trompeta suena y Jesús la regresa y va a intervenir un día eterno. Ora tu salvalo unido, mas nunca se para y él está pasando, está allá. Ora cu, él está pasa, ora cu, él está pasa, ora cu, él está pasa, ora él está pasa, lo mita allá. Hindi mas sabaw. Don't stop abaw. Sisi, you know. Hey. You know, I want to like, you know. Aquí ven si nos turbo. Ora quel trompeta suona y Jesús la regresa y emainta vir un día eternal. Ora tu salvado unipa mas nunca se para y él está pasa lo mita allá. Ora, ora tu él está pasa, ora cu él está pasa, ora cu pasa, ora lista pasa lo mita allá. Ribe dulce alegre día cu Jesús lo regresa y el muerto una resucita. Ora tu soy lo único del reino celestial y el lista pasa lo mita allá. Ora, ora él está pasa, ora cu él está pasa, ora cu él está pasa, ora él está pasa lo mita allá. No está atrape el maestro mientras día da dura, la ganó su amor eterno predicar. Ora tutto il nostro lavoro acaba y da completa y él está pasa lo mita allá. Ora cu él está pasa, ora cu él está pasa, ora cu él está pasa, ora él está pasa lo mita allá. Él está pasa, ora cu, él está pasa, ora cu, él está pasa, ora él está pasa, lo mita allá. Amén.
amen. Dank je, Romana, pa akanta kunos. Cantica tema. Kijk zelf. Nós também canta cantigo 5 Jesus. Misa den quem maquere. Kita. Oh, nunca mi por comprender qué gracia dinos Dios. Oh, confesar mi Señor Jesús, aquí está mi picamao. Mami sabe de que mi fe está en Cristo, nos gran esperanza. Y eso está poderoso para ayudar mi tena fin. Oh, nunca mi por comprender con mi aña salvación. Oh, con el paz y el amor de Dios adentro de mi corazón. Mami sabe de que mi fe está en Cristo, mi gran esperanza. Y eso está poderoso para guardar mi tena fin. Oh, nunca mi por comprender para que con Dios estima-nos. Oh, con Jesús por llenarnos con fe y nos sabir ayuda de Dios. Mami sabe de que mi fe está en Cristo, nos gran esperanza. Y eso está poderoso para guardar mi tena fin. Aquí ora mi Señor también para buscar tu cuta de si nos lo pasa de que vaya escuro, o sea transforma promé. Mami sabe de que mi fe está en Cristo, mi gran esperanza. Y eso está poderoso para guardar mi tena fin. Mami sabe de que mi fe está en Cristo, mi gran esperanza. Y eso está poderoso para guardar mi tena fin. Nós queremos agradecer a Pristim para ânimo, com canto bonita, com alabança, com a hiena nos almeinta. Danke, Romana. Quando nós está passando, te ainda, Romana. Onde está passando bom? Bom? Com a comida, vá. Amém, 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 amém. Isso não me gusta, tende. Agora que nós vamos passar para nós parte de Andrew Fuller. Me queria chamar Andrew e via lenda riba púlpito, para nós vamos passar de parte aqui. Yes. Wat is je team? Wat was het team? Wat was het team?
Het thema lota e arca. Het thema zal zijn de ark. Ook arca moet in werk met matrimonio pami. Wat heeft nou een ark te maken? They can take one, but not you. Wat heb je no. No, that is. You need that? Meta que podium pe. Andrew. They will set it for you. Yeah. They will arrange it. That one. Oh, what should we say? You need to help her. Yes. Perfect. Nou, dus nós estamos entendendo que arca tem que ver com matrimônio. We zullen dus gaan kijken wat de ark te maken heeft met een huwelijk. Happy Sabbath, church. Gezegende Sabbatgemeente. We're gonna dive straight in. Repeat it for me. We're gonna dive straight in. We gaan er gelijk in. Is that okay? Is dat oké met jullie? Amen. Amen. I wanna start by reading a quotation. Ik wil beginnen door een quote te lezen. Men and women. Mannen en vrouwen. And youth. En de jeugd. Are measured in scales of heaven in accordance. Ze zijn dus gemeten op een gezondheidsschaal. With that which they reveal in the home life. Met hetgene wat zij dus in hun gezinnen laten zien. So I'm going to say that again. Dus ik zal het nog een keer zeggen. God is measuring you. Dus God is je aan het opmeten. Based on how you are. Gebaseerd op hoe je bent. At home. Gebaseerd op hoe jij thuis bent. Sister White. De zuster White. A Christian. Dus een christen. In the home is a Christian everywhere. Dus een echte christen is een christen overal. Religion brought into the home exerts an influence. Dus religie in het huis, dat geeft invloed. That cannot be measured. Dat dus niet gemeten kan worden. Home. Dus het huis. Is first. Dus het gezin is eerst. Everything else is second. Al het andere is ernaast. Amen. Amen. Turn your Bibles to somewhere serious. Dus laten we in de Bijbel gaan, zodat we naar Genesis gaan. Turn your Bibles to 2 Samuel. Dus we gaan naar 2 Samuel. 2 Samuel 2 verse 12. Dus 2 Samuel 2 vers 12. 2 Samuel 2 verse 12, I believe it's there. Dus 2 Samuel 12 vers 2. Ik geloof dat het erop staat. 2 Samuel 2 verse 2 12. Samuel. When you're there, just say amen. En als je er bent, zeg amen. Take your time. Which verse? Yes. Did you say 12? 1 Samuel 2 verse 12. Yes. Dus that's right. 1 Samuel 2 vers 12. When you're there, just let me know by saying amen. Als je daar bent, laat het weten door amen te zeggen. 1 Samuel 1 Samuel 2 vers 12. Verse 12, that's right. Is everybody there? Is iedereen daar? Amen. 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 Now Eli, high priest. Eli, wie was dat? Eli. So I'm not going to read. Ik ga het dus niet lezen. I'm going to go through this part of the Bible, but I'm showing you this is where it is. Ik ga dus door deze verhaal uit de Bijbel, maar ik wil alleen laten zien waar deze verhaal vandaan komt. I'm just breaking it down. Maar ik ga het gewoon even uitleggen. Eli is a man of God. Eli is een man van God. He has 2 sons. Hij heeft 2 zonen.
And the Bible says En de Bijbel zegt that Eli had two sons, Phineas and Hophni. dat de Bijbel zegt dat Eli 2 zonen had, Phineas en Hofni. 3 words used. Er zijn dus 3 woorden gebruikt. Different virgins. Op verschillende manieren. They were useless. Ze waren dus jeugd. They were careless. Ze waren gewoon onvoorzichtig. They were worthless. En ze waren ook waardeloos. So the man of God Dus je hebt de man van God. has a home. Hij heeft een huis. And he's in charge of the church at the same time. En op hetzelfde moment is hij ook de baas van zijn dienst. Now van de we kerk. know the story of Hannah. En wie kent het verhaal And van Hannah? Elkanah, they had a son called Samuel. Ze hadden een zoon die Samuel heet. Right? And they devoted him to the Lord. Ze hebben hem toegewijd aan de Heer. That's the job. Dat was dus de taak. Families. Dus de familie. Wife, husband. Dus de vrouw en de man. Children. Kinderen. Family first. Dus de familie op de eerste plaats. Worry about what the family looks like. Dus maak geen zorgen voor hoe de familie eruit ziet. If the family is okay, als de familie het goed everything else will be okay. Dan zal al het andere ook goed zijn. So Hannah made sure her family was okay. Dus Hannah zorgde ervoor dat haar gezin She goed kwam. prayed. Ze heeft gebeden. I'm going to give my son to the Lord. Ik zal mijn zoon aan de Heer geven. God told Eli. En God zei tegen Eli. Take the boy. Neem je jongen. Because someone prayed. Want iemand heeft gebeden. Hannah prayed. Hannah heeft gebeden. God answered. En God heeft geantwoord. So now Eli is training Samuel. En Eli is dus Samuel aan het opvoeden. But what is happening to his own sons? Maar wat is er gebeurd met zijn eigen zonen? What's happening? Wat gebeurt er? This is the high priest. Dit is de hoge priester. He knows the Bible. Hij kent de Bijbel. He knows the scrolls. Hij kent al de woorden. He knows what not to eat. Hij weet wat er niet gegeten moet He worden. knows what to eat. Hij weet wat te eten. But your sons are worthless. Maar de zonen zijn Your waardeloos. sons are outside. De zonen zijn daar buiten. And that's why I say. En daarom zeg ik. The work that I do in London. Het werk dat ik dus in Londen doe. I work with young people. Ik werk met jongeren. Who murder other young people. Die moorden plegen over jongeren. I work with drug dealers. Ik werk dus met drugsverslaafden. I work with 13-year-olds. Ik werk dus met 14-jarigen. Who make more money than 10 of us combined. Die meer geld verdienen dan 10 van ons bij elkaar. So when I have my meeting. Dus wanneer ik dus mijn with meetings the social worker. Dus ik ben een social werker. And the youth worker. En ik ben een jeugdwerker. And we have our professional meeting. En we hebben dus onze vergaderingen. My job is to create a wrap-around service for this boy. Dus mijn taak is dus om ervoor te zorgen dat er een bepaalde middelen zijn voor deze jongen. Education. Dus onderwijs. Well-being. Dus zijn gezondheid. Social life. En zijn maatschappelijk leven. Home life. Zijn huisleven. I'm paid to do that. Ik word dus betaald om dat te doen. Right? So Toch? my job dus mijn taak is to ask questions. Dus om vragen te stellen. Question number 1. De vraag nummer 1. How is it for you at home? Hoe is het thuis voor jou? You're not hearing me, church. Jullie horen mij niet, kerk. That's question number 1. Dat is de eerste vraag. What's happening at home? Wat gebeurt er thuis? I don't talk about the guns. Ik heb het dus niet over de geweren. It's not about the gangs. Het gaat niet over de bendes. Behavior. Het gedrag. Is language. Dat is dus taal. Don't miss that. En mis dat niet. All behavior. Dus elk gedrag. Is communication. Is dus communicatie. So when people sin. Dus wanneer mensen zondigen. Don't always look at the sin. Dus kijk niet altijd alleen naar de zonde. Look at not what the behavior. Dus en ook niet naar het gedrag kijken. But why the behavior. Maar waarom dat gedrag? Does that make sense? Is dat logisch voor jullie? So I'm broke. I have no money. Ik heb geen geld. So now I'm going to steal. Dus nu ga ik stelen. It's not about the stealing. Het gaat dus niet om het stelen. It's the reason why I stole. Het gaat om de reden waarom ik steel. So you have to go to the root. Dus je moet naar de wortel gaan. To address the behavior. Om het gedrag te kunnen attenderen. So when young people leave the church. Dus wanneer jongeren de kerk verlaten. It's not because of the music. Het is dus niet door het muziek. It's not because of the preaching. Het is niet door het preken. People don't just leave God mensen because of music. Mensen verlaten God niet zomaar alleen voor muziek en door het preek. If you know God, als jij God kent, you don't just leave God. Dan verlaat jij God niet zomaar. The Bible says in Psalms 34 verse 7. En de Bijbel zegt in Psalms 34 7. Don't go there, write it down. It's je hoeft there. er niet naartoe, maar noteer het. Daar hebben we meer tijd. It says, listen very carefully. Luister heel goed. Oh, taste and see. Amen. Beproef dat de Heer goed is. So if I taste, dus als ik ervan proef, now I see. Nu kan ik zien. So I only see. Dus ik zie alleen. Because I've tasted. Doordat ik het heb geproefd. So when the devil's trying to drag me out the church. Dus wanneer de duivel mij probeert uit de kerk te halen. About me.
Jullie hebben het over You're mij. talking about me. Jullie praten over mij. My name is going around the church. Mijn naam gaat door heel de kerk. My family's a bit broken. Mijn familie is gebroken. And everyone's gossiping. En iedereen is aan het roddelen. I don't eat the right food yet. En ik ben nog niet de juiste voeding aan het eten. Let me say that again. Laat me dat nog een keer zeggen. I'm eating wrong food. Ik eet de verkeerde voedsel. Not me. Dus ik niet. But I'm saying, Maar I'm a ik member. zeg het eventjes, ik ben een lid. I'm not eating the right food yet. Ik eet nog niet het And juiste eten. everyone's attacking me. En iedereen valt mij aan. I'm going to leave the church. Ik ga de kerk maar verlaten. No one that knows God Dus niemand die God echt leaves kent, the church zal de kerk verlaten because of people. door een ander. That's a fact. Dat is dus een feit. You did not save me. Je hebt me niet gered. God saved me. God heeft mij I'm gered. not here for you. Ik ben hier niet voor jou. So when families are broken, Dus wanneer er gezinnen gebroken zijn, Eli's family is broken. Eli's gezin was gebroken. His children are outside the temple, Dus zijn kinderen zijn buiten de tempel. sleeping with women, Ze slapen daar met vrouwen. eating food Ze eten voedsel that's meant to be sacrificed to God. dat eigenlijk geofferd moet worden aan God. Give me the meat in the pot. Dus geef mij het vlees in die pot. But there's animal fat on the meat Maar er still. zit gewoon het dierenvet aan het vlees. Let me burn it off. Laat me het eraf branden. Give it to me same way. Nee, geef het zo aan mij. Worthless men. Dus waardeloze mannen. Worthless men Waardeloze mannen comes from worthless father. komt door waardeloze vaders. Oh, I'm in trouble now. En nu zit ik in de problemen. I'm in trouble now. Nu zit ik in de problemen. But if you know me, Maar als je mij kent, we only fear the Lord. dan hebben we alleen maar angst voor de Heer. You're not hearing me. Jullie horen mij niet. Where I've come from in my life, Dus waar ik vandaan kom in mijn the leven, roads that the Lord has saved me from, de wegen waar God mij vandaan gered heeft, there is zero fear from people. dat is totaal niet eerlijk. Dat is heel ver van de mensen. That's why I know God has called me. En daarom weet ik dat God mij geroepen heeft. Because he knows if there's something to say, Want hij weet dus als iets op het I spel will staat, say it. dan zal hij het zeggen. Regardless of what the people like or don't like. Of de mensen het nou leuk vinden of niet. Eli was a failure as a dad. Eli slaagde niet in om een goede leider te zijn. Did he miss church? Miste hij een keer naar de kerk te gaan? Did Eli miss church? Miste hij een keer om naar de kerk te gaan? Do you think he missed church? Denk je dat hij de kerk miste? Do you think he didn't do Bible studies? Repeat. Do you think that Eli didn't do all the things Denk je that dat- church people do? Denk je dat Eli al die dingen niet deed dat de mensen in de kerk moeten doen? He wasn't just a member. Hij was niet zomaar een He lid. was a priest. Hij was een priester. Now watch this. En nu let op. Let's see biblically Laten we nu Bijbel zien. if the home Dus als het gezin. is the most important thing. Dan gaan we nu naar Bijbel zien of de familie het meest belangrijke is. Watch this. Let op. The church system is functioning right now. Dus de kerksysteem functioneert nu. In 1 Samuel, Dat staat in 1 there's the Samuel. priests, Je hebt de priester, your high priests, de hoge priester. you know, your elders, Je hebt je ouderlingen. you know, whoever's involved in the system, they're doing their thing. En wie in het bestuur zit, ze doen allemaal hun werk. But why did God have to call Samuel? Maar waar was nou... Wat? Why did God have to call Samuel? Maar waarom moest God nou Samuel roepen? Didn't Eli already have sons? Had Eli niet eigen zonen? Why are you getting the priest to look after another man's son? Waarom stuurde hij een priester om voor een ander man zoon te zorgen? Just write it down. Noteer het. Judges 7. Dus Rechter 7. Samson is about to be born. Dus Samson staat op het punt geboren te worden. Right? Samson's parents are praying for a Samsons son. ouders zijn aan het bidden voor een zoon. Read it in your own time. Dus lees in je eigen tijd. Was Samson a good leader or a bad leader? Come on, church. Was Samson nou een goede leider of een slechte Be leider? honest. Kom op gemeente, doe met me mee. Good or bad? Toch? Who said good? Wie zegt goed? Samson was a good leader. Was Samson een goede leider? Whoa. Wow. Wow. The same man, Dus dezelfde man, who would beat the Philistines die de Filistijnen heeft and then geslagen, go to Sorek. die daarna naar Sorek is gegaan, That's a good leader. was dat een goede leider? So I'm going to go see Delilah today Dus ik ga eventjes naar de leeuw vandaag. and do what I know I'm not meant to do. En ik doe hetgene wat ik niet And moet then doen. fight the Philistines the next day. En dan de volgende dag dan ga ik de Filistijnen verslaan. That's good. Was dat goed? Samson was not a good leader. Samson was geen goede leider. Samson was at fault. Hij zat fout. But watch this. Maar let op. You know what? Let's read it. Laten we het lezen. Watch this. Let hierop. Go to Judges 7 verse 1. Dus ga naar Rechter 7 vers 1.
What does that say? Wat zegt dat? Judges 7 verse 1. Dus Rechter 7 vers 1. Richteren 7 vers 1. Judges 9. Oh, sorry. Richteren 9, niet 7. Judges 7 is Gideon. Dus het gaat bij 7 om Gideon. Gideon on my mind. Ik had Gideon in mijn hoofd. Is it 9 verse 1? Maar is het nou 9 vers 1? Oh. Give me a second. Geef me een seconde. We're going to get this text. Maar we vinden deze tekst. All right. Judges 13. Oh, het is Richteren 14 vers 1. What does that say, Linda? Wat zegt dat via Linda? Laten we het lezen. Op een keer kwam Simson in Timna en ontmoette daar een Filistijns meisje. Only one? Just one. Oké. So, wacht even. What did God do? 14:1. Wat deed hij eigenlijk? What did God do? Wat deed hij? He gave. Hij gaf. The Israelites. Hij gaf de Israëlieten. Into the hands of who? In de handen van wie? Are you guys there? No, but the first thing says Simson came to Timna and he met a girl. 14:1. Give me one moment. We're getting there, don't worry. We komen er wel, een ogenblik. See, the devil don't want them to hear this Kijk, text. de duivel wil niet dat ze deze tekst horen. But we're going to hear this text. Maar we gaan er wel naar luisteren. Just bear with me. Gewoon heb een klein moment met mij. We're getting there. We komen er wel. Yes. Ja, we hebben het. 7? Is het 7? Give me one second. Give me one second. Een seconde. Yes, Judges 13. Yes, Judges 13, dus Richteren 13. Verse 1. Vers 1. So I was correct in the first place. Yes, ik had het eigenlijk See, al the gelijk. devil's a liar, church, you know. I'm there running around finding the text and it was there. Ik draai me om en het staat daar. And the Israelites did evil in the eyes of the Lord. En de Israëlieten deden verkeerd in de ogen van de Heer. So the Lord delivered them into the hands of the Philistines for 40 years. Dus de Heer heeft het overgelaten in de handen van de Filistijnen voor 40 jaar. So, before Samson, dus voor Simson, done wrong. Dus voordat Simson het verkeerde heeft gedaan, who did wrong first? Wie heeft daarvoor het verkeerde gedaan? Ah, you see? Zie je? Think. Denk. Before Samson was a bad leader, dus voordat Simson een slechte leider was, who did wrong first? Wie heeft het daarvoor slecht gedaan? Israel. Israël. Are you guys hearing me? Horen jullie mij niet? So Samson failed his people. Amen. Dus Simson heeft zijn een volk teleurgesteld. But God called Samson. Maar God heeft Simson geroepen. Because the Israelites had failed first. Omdat de Israëlieten daarvoor ook de mist in zijn gegaan. Samson wasn't needed. Dus Simson was eigenlijk niet nodig. If Israel followed God, als Israël God gevolgd zou hebben, was Simson niet nodig. Samson. Dan was Simson niet nodig. But now the Israelites are not listening to God. Maar de Israëlieten luisteren niet alleen naar God. Listening to you, God. We luisteren niet naar u, God. We're going to do our own thing. We gaan onze eigen dingen doen. We're going to go our own way. We gaan onze eigen weg op. So God said, okay. En toen zei God, oké. I'm going to have to deliver you into your enemy's hand. Dan moet ik jullie dus overgeven aan de vijand. Church. En gemeente. Listen to me very carefully. Luister heel goed naar mij. Soms God will break your ship. Dus zal God jouw schip breken. Just to save your life. Alleen maar om je leven te redden. You don't believe me? Horen jullie mij niet? Okay. Jonah is gone to Nineveh. Hij moest naar Nineveh. Did he go? Hij moest naar Nineveh. Did he go? Is hij gegaan? Eventually. Uiteindelijk. But first. Maar op de eerste plaats. Bible said the word of the Lord came to Jonah. Dus zegt de Bijbel dus dat het woord van God bij Jonah kwam. Go down to Nineveh.
Hij zei, Jona, they have sinned against me. ze hebben tegen mij gezondigd. Go down and rebuke them. Ga daar nu en and waarschuw tell ze. them. Zeg dat ze moeten bekeren. Let's get them back. Laten we ervoor zorgen dat ze terugkomen. Did you guys know the Ninevites Dus weten jullie dat de Ninevieten, used to hang the heads of prophets zij hingen de hoofden van profeten on sticks op speren. and put them at the entrance of Nineveh? En zij plaatsten dat aan het begin van de stad Nineveh. So Jonah was scared. Dus Jona was bang. He knew Hij wist, this is a serious work. hij wist dat dit echt een serieuze taak was. Parenting is serious work. Nou, opvoeden is een serieuze taak. Being a wife is serious work. Een vrouw zijn, een echtgenote zijn Being is a een serieuze husband is taak. serious work. Een man zijn is een serieuze taak. Having a family is serious work. Het hebben van een gezin is hard werken. And what happens is, en weet je wat er dan when gebeurt? we get married, wanneer je dan trouwt, when we have our husbands, wanneer we onze and our echtgenoten hebben, wives, en onze and echtgenoten, our kids start acting up, en onze kinderen, en het there's wordt lastig, turmoil in the home, en er zijn problemen in het gezin, we run. Dan rennen we weg. I ain't doing this no more. Ik doe dit niet meer. Be rude. Wees nu maar I'm not even brutaal. listening no more. Ik ga niet meer luisteren. Keep nagging. Blijf maar klagen. Guess what, wife? Weet je wat, vrouw? Don't tell my wife. I don't even listen anymore. Ik luister niet eens meer. I just act like I listen. Ik doe alsof ik luister. I can't take the headache. Ik kan niet meer tegen deze hoofdpijn. The kids aren't behaving. En het blijft zich niet I gedragen. ain't got time for that no Ik more. heb hier geen tijd meer voor. But I'm still gonna come church. Maar ik kom nog steeds naar de kerk. I don't get that. Maar ik snap dat niet. I don't understand that. Ik begrijp dat niet. If I don't have the right boots, als ik dus niet de juiste schoenen aan heb, and I'm playing a match, football match, en ik ga dus een voetbalwedstrijd spelen, before I can play the match, dus voordat ik die wedstrijd kan spelen, I gotta get the right boots. Moet ik ervoor zorgen dat ik de juiste schoenen heb. If I come to the match, dus als ik dan bij die wedstrijd kom, wearing my normal shoes, en ik heb mijn normale schoenen aan, I'll be slipping and sliding everywhere. Dan zal ik alleen maar uitglijden daar op het veld. And then, en dan, I'm not gonna want to play football no more. En dan zal ik niet winnen. I'm not gonna want to play football no more. En dan wil ik geen voetbal meer spelen. So let me get the right footwear. Dus laat me het even de juiste schoen halen. The Bible says, put ye on the armor of God. En de Bijbel zegt, doe de wapenuitrusting Gods aan. Full armor of God. Zodat je de volledige wapenuitrusting Gods aan hebt. Because the devil is a liar. Want de duivel is een leugenaar. He wants to break your home. Hij wil jouw gezin kapot maken. The devil's not scared of church. De duivel is niet bang van de kerk. Listen, church. Luister, gemeente. This don't beat the devil up. Dus hier is de duivel niet bang. Fixing things with your family, that beats the devil up. Dingen herstellen met jouw gezin, daardoor raakt Satan door de war. Forgiveness, that beats the devil up. Vergiffenis, dat is iets waardoor Satan niet leuk Saying vindt. sorry, that beats the devil up. Sorry zeggen tegen een ander, dat is hetgene waar de Satan niet tegen kan. Upper room. Dus naar de bovenste kamer. I'm not giving you the spirit until you're one. Ik geef jullie niet de geest totdat je één bent. You're not hearing me. Jullie horen mij niet. This is God. Dit is God. Everyone's in the church. Dus iedereen is in de kerk. You're not getting the spirit. En jullie krijgen de geest niet. Until you're one. Totdat jullie één How zijn. about that? Wat vinden jullie daarvan? Fix it. Denk erover. If there's issues, fix it. Als er problemen zijn, los het see op. That? Zie je dat? If you don't like me, no, let's fix it. Als jij me niet mag, nee, laten we het I'm oplossen. sorry. Oh, sorry. Do you forgive me? Vergeef je mij? And it wasn't even me. Ik was niet eens brutaal. I didn't even trouble her. Ik heb er niet eens problemen But met haar you're my gemaakt. sister. Maar je bent mijn zus. And you think I've wronged you. En je denkt dat ik je iets mis heb gedaan. If you're my sister, als jij mijn zuster bent, I am going to go above. Dan ga ik dus naar God. And beyond. I didn't hear you. And beyond. En dan ga ik steeds verder. For you. Met jou. So even if you're wronging me. Dus ook al plaag ik jou. What's the main word? She's my sister. Maar het belangrijkste woord is, zij is mijn zuster. Come on. Kom op. So we have to start by being brothers and sisters first. Dus we moeten op eerste plaats stoppen om alleen broeders en zusters te zijn. Do you know why? Weet je waarom? Because we're not perfect. Want we zijn niet perfect. We're gonna make mistakes with each other. We zullen fouten maken met elkaar. But because we're brothers and sisters. Maar omdat we broeders en zusters zijn. We are going to seek. Dan zullen we blijven zoeken. To mend it. Om het te behouden. I don't preach. Ik preek niet. If me and my wife are not good. Als ik en mijn vrouw het niet goed hebben. That could never happen. Dat kan nooit gebeuren. For me to preach the truth. Voor mij om de waarheid te preken. And not live the truth. Terwijl ik de waarheid dus niet uitleef. Huh? Aha. Let me tell you who preaches like. Laat me even zeggen.
People with no power. Dus mensen zonder kracht. You didn't hear me. Jullie hebben me niet gehoord. When you mend and fix your problems, dus wanneer je als man je probleem oplost, God gives you a deeper power. Dan geeft God je nog een diepere kracht. Now you have a message. En nu heb je een boodschap. But if you're living in pain, maar als jij dus in pijn leeft, your home is in turmoil. En dan is jouw woning is kapot. Home's not nice. Het is dan niet leuk om thuis te zijn. You're gonna tell him my sermon. En dan ga je dat in de dienst vertellen. You're gonna know. Dan zal je het weten. Trust me. Vertrouw mij. You're gonna know. Jij zal weten. Whether I've got the spirit or not. Of het een goede geest is of niet. Because when you love the Lord. Want wanneer je van de Heer houdt. There's no room for being fake. Is er geen ruimte om nep te zijn. If I know that there's trouble in my home. Als ik dus weet dat er problemen zijn in mijn woning. I'm gonna face the trouble at home. Dan ga ik die problemen thuis oplossen. Now watch this. Maar let op. Does that mean I must not come to church? Betekent het dan dat ik niet naar de kerk moet komen? Really? Of course not. Nee, tuurlijk niet. Keep coming to church. Blijf naar de kerk komen. Your home problems might not get solved overnight. Dus jouw huisproblemen zullen misschien niet over een nacht opgelost zijn. But as long as you're actively trying to mend the problems. Maar zolang je blijft proberen om deze problemen op te lossen. God understands. Dat begrijpt God. What I'm saying is this. En wat ik nu zeg is dit. If you don't even get on with your own wife. Als je dus niet eens omgegaan met je eigen vrouw. And your husband and you don't even like each other en je man en jezelf houden dus niet meer van elkaar, vinden elkaar niet leuk. How dare you come to church? Hoe durf je dan naar de kerk te komen? And say happy Sabbath. En dan zeg je hallo gezegende Sabbat. My Sabbath's not happy. Mijn gezin is niet blij. This is why the devil's a liar. En daarom is de duivel een leugenaar. The devil has our homes. De duivel heeft onze gezinnen. We're not happy. We zijn niet blij. We're not loving. We hebben elkaar niet lief. We're not forgiving. We zijn niet aan het vergeven. But we come to church. Maar we komen naar de kerk. And we sing songs like this. En we zingen liederen zoals dit. We're marching to Zion. Marching where? We marcheren naar Zion. Wow. Waar marcheren we naartoe? Oh, so you think you're marching to Zion. Oh, dus je denkt dat je onderweg bent naar Zion. And then we sing songs like this. En dan zingen we de liederen zoals dit. Rescue the perishing. Care for the... Red de verlorenen. Oh, so you want to rescue the perishing? Oh, je wil dus de mensen redden die verloren zijn. But you don't want to rescue your home. Maar je wil je eigen gezin niet redden. You want to care for the dying. Dus je hebt zorg voor de stervelingen. But your children don't. Maar je eigen kinderen. Really? Serieus? So you see what God does to my life. Zie je dus wat God met mijn leven doet? Why a lot of people? I'll be honest with dus waarom zijn heel veel mensen? Ik zal eerlijk zijn. Can I be honest? Kan ik eerlijk zijn? This is why. Dit is de reden. Sometimes with me. Waarom het met mij? It's either you hear me. Het is alsof je me dus hoort. Or you hate me. Het is of je hoort mij, luistert naar mij, of je haat mij. Do you know why? Do you know why? Weet je waarom? This is going to blow your mind. Dus hier zal je versteld van staan. Promise you. En ik zal het je beloven. What if I told you? Dus wat als ik jou nou vertel? God would rather. Dus dat God liever wil. You be outside. Dat jij daar buiten bent. Than inside. Dan binnen. Living a lie. Terwijl je dus een leugen aan het leven bent. What if I told you the Bible actually says this? Dus wat als ik nou echt zeg dat de Bijbel dit zegt? Don't get mad at me. En niet boos worden op mij. I would rather. Ik zou liever willen. That you were hot. Dat jij. Or cold. Dat je dus warm of koud bent. Heet of koud. No, you didn't hear me. Jullie hebben me niet gehoord. You didn't see the Jullie text. hebben het niet gezien. You didn't see the text like Jullie hebben het niet gezien. When you so hear me. Luister goed. I've been cold. Ik was koud. In year 10, I was 15 years old. Dus ik was 15 jaar oud. This is for context. Dit is voor het context, zodat je het begrijpt. I was being bullied at school. Dus ik werd gepest op school. I'm going to show you about being cold. Dus ik laat zien hoe het was om koud te zijn. I went to my block. Dus ik ging toch naar mijn buurt. And I got a gun. En ik heb een wapen gehaald. And I brought it to school. En ik heb het naar school gebracht. Yeah. Ja. That's life. Dat is het leven. You think you're going to bully me? Denk je dat je mij gaat pesten? Do you know who I am? Weet je wel wie ik ben? Do you know where I'm from? Weet je waar ik vandaan kom? My life. Mijn leven was cold. Wat?
was cold. Mijn huis was koud. If you look at me a certain way, als je op een bepaalde manier naar me keek, you're getting robbed. Dan zal je dus beroofd worden. Dat was het. If you're a guy, als je dus een man was, if I see you, als ik jou zou zien, and you're looking at me for too long, en je kijkt te lang naar mij, empty your pockets. Nee, dan leeg je zakken. Empty them pockets. Leeg je zakken. That's cold. Dat is koud. But God saved me. Maar God heeft mij gered. I came in. En ik ben naar binnen gekomen. So because I've been cold, en omdat ik dus koud was, I ain't got time. Ik heb dus geen tijd. Ik heb geen tijd om. I don't have time. Ik heb geen tijd. To be warm. Ik heb geen tijd om warm te zijn. Because I've been freezing cold. Omdat ik het ijskoud had. God knows. En God weet. I can only be hot. Dat ik alleen heet kan worden. Or cold. Dat ik alleen heet of koud kan zijn. Play church. Ik kan dus niet de kerk laten. I'll say it again. Ik zal het nog een keer zeggen. If I know there's people that don't like me. Ik ken mensen die mij niet mogen. I can't change them. Ik kan het niet veranderen. But I'm going to try my best. Maar ik zal mijn best doen. To just show them. Om hun te laten zien. Through my life. Door mijn leven. I love you. Dat ik van ze hou. Even if you don't like me. Ook al mag je mij niet. Guess what? Maar raad eens. I love you, man. Ik hou van je. You guys hearing me? Horen jullie mij? But Jesus said. Maar Jezus zei. I can't stomach you. Ik kan je niet verdragen. I can't take you. Ik kan je niet verdragen. If you're lukewarm. Als je dus lauw bent. Listen to this. Luister goed. I said it in one of my Zoom calls. Ik heb het tijdens een van de Zoom-studies genoemd. You don't need the Holy Spirit. Je hebt de Heilige Geest niet nodig. To go to church on Sabbath. Om op de Sabbat naar de kerk te gaan. You don't. Dat is niet zo. That doesn't mean that going to church on Sabbath is wrong. Het wil niet zeggen dat het gaan naar de kerk verkeerd is. Church is amazing. Het is geweldig in de kerk. But don't think that because you come here. Maar denk niet omdat je hier komt. That's like brownie points. Dat nu bonuspunten zijn. Look at me. Kijk mij nu. No. Nee. Watch this. Let op. We're closing now. We gaan nu eindigen. I was hungry. Ik was honger. You didn't hear me. Jullie hebben mij niet gehoord. I'll say it again. Ik zal het nog een keer zeggen. Ik was hungry. Honger. Ik had honger. Jij hebt mij niet gevoed. That's church. Dat is kerk. I was in prison. Ik was in de gevangenis. You didn't visit me. Je hebt me niet bezocht. That's church. Dat is de gevangenis. I was naked. Ik was naakt. You didn't give me clothes. Je hebt me geen kleding gegeven. That's church. Dat is de kerk. Young people left church. Jongere mensen gaan van de kerk. Go get them back. Ze gaan terug. That's church. Dat is de kerk. My wife is angry at me. Mijn vrouw is boos op mij. Bible says. En de Bijbel zegt. This is my offering. Kijk, dit is mijn offer. Jesus says. Jezus zegt. Drop your offering. Laat je offer vallen. Go back home. En ga terug naar huis. Make it right. Maak het goed. Then come back. En kom daarna terug. God. Heren. I'm ready now. Heren, ik ben er nu. Because God can't forgive you. Want God kan jou niet vergeven. You can't forgive them. Als jij hun niet kan vergeven. Come on, church, say amen. Kom op, kerk, zeg amen. I know it's hard though. Amen. Mijn moeder was streng. I know it's hard. Alleen zijn is hard. It's near impossible. Het is bijna onmogelijk. But the Bible says. Maar de Bijbel zegt. With man. Dus met wat men. This is impossible. Bij een mens is dit onmogelijk. But with God. Maar bij God. This is possible. Is dit mogelijk? Amen. I need to close. En ik moet niet afsluiten. The Philistines are about to fight the Israelites. En de Filistijnen staan klaar om te strijden tegen de Israëlieten. 1 Samuel 4. Dat is in 1 Samuel 4. Watch this, right? En let nu goed op. Ellen White says. Ellen White zegt. The Israelites worship the ark. En de Israëlieten aanbaden de ark. Over God. Over God. You know this. Dat weten jullie toch? They thought. Zij dachten. That the ark. Dat de ark. Was basically God. Dat eigenlijk gewoon God was. They weren't living the life of Christians. Ze leefden niet van christenen. But they put their trust in the ark. Maar ze plaatsten hun vertrouwen in de ark. They did not want to do what the ark said. Ze wilden niet doen wat de ark zei. The law was in the ark. Want de wet was in de ark. They weren't following the law. Ze waren de wet niet aan het volgen. They wanted the power. Maar ze wilden de kracht. So guess what God did? Maar raad eens wat God deed. They had a fight. Ze hadden een strijd. Watch this. En let op. They got beaten up. Ze werden verslagen. Watch this now. Let op nu. By the Philistines. Ze werden dus verslagen door de Filistijnen. Then the Israelites went back. En daarna kwamen de Israëlieten weer terug. Did they pray? Hebben ze gebeden? No. Nee. What did they do? Wat hebben ze toen gedaan? They went to get the ark. Ze zijn gegaan om de ark te halen. They came back with the ark. Ze zijn teruggekomen met de ark. And they had another fight. En ze hadden nog een strijd. Guess what happened now? En raad wat er weer is gebeurd. They lost by over triple the amount
when they had the ark, so they didn't have the ark. Dus eerst hadden ze de ark niet. And they lost a little bit. En ze waren een klein aantal Now they verloren. got the ark. Nadat ze de ark hadden They meegenomen, lost even more. hebben ze dus meer verloren. What's the message? Wat is hier de boodschap in? Church can't save you. De kerk kan jou niet redden. You're not hearing me. Jullie horen mij niet. The ark De ark represents the church. I'm telling you. representeert de kerk. You're leaning on it. Jullie leunen erop. You're leaning on it. Jullie steunen erop. Listen, ecclesia Dus ecclesiastes is the Greek word for church. Is het Griekse woord voor It kerk. does not mean building. Het betekent dus niet gebouw. It means people. Het betekent mensen. People who are one. Mensen die één zijn. Family. Familie. Together. Samen. Love. Liefde. Brother. Broederschap. Sister. Zusterschap. Together. Samen. You struggle. Jij strijdt. I struggle. Ik strijd. If you're in a mess, als jij in de problemen I'm in a bent, mess. dan heb ik problemen. I'm not going to talk about you. Ik ga het niet hebben over jou. You're my sister. Omdat je mijn zuster bent. If my blood brother is being spoken about, als mijn bloedbroeder over gesproken wordt, I'm not going to talk about him. Ga ik niet over hem praten. Dat is mijn broeder. Are you guys seeing this? Zien jullie dit? So, the Israelites lose. Dus de Israëlieten verliezen. Let's close. Laten we afsluiten. Samuel. Samuel. Eli, was that you? Eli, was dat jij? No, it wasn't me. Nee, ik was het niet. Go back to bed. Ga terug naar bed. Samuel. Samuel. Eli, is that you? Eli, ben jij No, dat? it's not me. Nee, ik ben het niet. Maybe it's the Lord. Oh, misschien is het de This Heer. time, deze keer. Say, here I am. Deze zeggen, hier ben Your ik. servant Herif. Hier ben ik, uw dienaar. Do you know what? En weet je wat? You know what God told Samuel? Weet je wat God tegen Samuel zei? To do? Om te doen? God told Samuel, God zei tegen Samuel, I am going to do a thing in Israel. Ik ga iets in Israël doen. That's never been done. Dat nooit van tevoren is gebeurd. Samuel was told by God, was dus verteld aan God om te gaan. And tell Eli, om Eli te vertellen, your house is a sham. Dus dat jouw huis een schande is. Read your Bible. Lees je Bijbel. Het staat erin. Think about it. Denk erover na. Eli's just been training and parenting the son. Eli was onmogelijk om zijn zoon op te voeden. And now God is taking over. En nu neemt God het over. And Samuel's first mission. En de eerste missie van Samuel was to rebuke Eli. Om Eli op zijn plek te zetten. Watch this now. En let nu goed op. The Philistines beat the Israelites. De Filistijnen hebben Israëlieten verslagen. They stole the ark. Ze hebben de ark gestolen. Message gets back to who? En de boodschap komt terug bij wie? Eli. Bij Eli. What do you think Eli did? Wat denken jullie dat Eli heeft gedaan? The Bible said. En de Bijbel zegt. When he heard about the ark. Toen hij dus hoorde over de ark. He heard about his sons being murdered. Hij is gehoord dat zijn zonen werden vermoord. But the Bible said. Maar de Bijbel zegt. It was when he heard about the loss of the ark. Toen hij dus hoorde over het verlies van de ark. That's when he was like, oh no! And he fell back and died. En toen schrok hij en toen viel hij naar achter en stierf hij. Eli cared more about the ark than his own kids. Hij gaf meer om de ark dan zijn eigen zonen. Do you know how serious that is? Weet jullie hoe serieus dit is? Do you think I care about preaching? Denk je dat het mij boeit om te preken? Do you guys know? I don't need to preach another sermon ever again. Weet je, ik hoef nooit meer een preek te preken. I don't mind. Dat vind ik niet erg. I have a wife. Ik heb een vrouw. And a daughter. Ik heb een dochter. My job. Dus mijn taak is to make sure. Is om ervoor te zorgen. That I'm going heaven. Dat ik naar de hemel ga. They must come with me. En ze moeten met mij meegaan. Next week, Sabbath. Volgende week Sabbat. This is what the problem. En dit is het probleem. And why the problem. En waarom het probleem. Next week Sabbath I'm breaking down how. Dus volgende week Sabbat ga ik dus uitleggen. Can we break. Hoe wij dus kunnen breken. The chain. Om de ketting te kunnen breken. And the curse. En de vloek. Over our families. Over ons gezin. Are you guys hearing me? Horen jullie mij? No. Practically. Nee, praktisch. So step by step. Dus stap bij stap. What do you have to do? Wat jij dus eigenlijk moet doen. To win your family back. Om je gezin weer te winnen. Amen. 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 My brother Andrew. Such as every time you bring the word from the Holy Ghost. Altijd als je het woord brengt van de Heilige Geest. You break my bones, brother. Dan breek je mijn botten. Nos quiero agradecer Andrew pe parte aqui.
We would like to thank Andrew for this part. Tem persona que tem pergunta para Andrew. Is there someone with a question for Andrew? A base de tema aqui. On basis of this theme. Isa bumang. If you have, you can put yes. I know. Just one question. Pergunta. Nuene? Niemand? Ja. Als ik het snel kan beantwoorden, dan lukt het nog. Why your sermons are too short? They want more. Next week Sabbath. Dus de volgende I'm Sabbat. gonna make sure. Met sorry para mim. So next week, Jenny. Dus outro semana Sabbat. Give me 2 hours. Doe me 2 horas. Give me 2 hours. Doe then. me 2 horas. And I'll make sure that I'm here. En door met de sorry para mim dat ik nang. Dan zorg ik dat ik hier ben. Zuster. Will you please come back? Next week. Next week. Yes. Zie. Wil je volgende week weer aanwezig zijn? Ja. We're going to pray. So we can close this moment. I would like to thank everybody to be here in present. During the week, the campaign will continue. Dus durante die semana a campanha lo vai door. During the week, the campaign will go further. Nós começamos de 7 para 9. We will start from 7 to 9. Nós via Zoom. This we'll do it by Zoom. Lo by team vertaling. And there will be translation. Assim tá com terreno por compreender. So everybody can follow it. E ora assim tá com o seguinte sábado. And the next Sabbath. Nós lo tá a trobe aqui na nang. We will be here in person. Então nós por escuta Andrew. So we can listen to the message that Andrew will bring. Durante a semana Andrew lo not participar. During the week Andrew won't participate. But já sabe aqui na. But he will be on the Sabbath here in this church. Agora nós me quer pedir humano por alanta para. I would like to ask everybody to stand up. Passina que nós por hasi oração para nos culminar. So we can pray to close this day. Father God in heaven. Onze Vader in de hemelen zijt. The song says marvelous grace of our loving Lord. Het lied zegt onze wonderbaarlijke Heer. That is freely bestowed on all who believe. Zet iedereen vrij die in u gelooft. All who are willing and longing to see his face. Iedereen die ernaar verlangt om uw gezicht te zien. Will you this moment his grace receive? Dat we dan zijn genade mogen ontvangen. I pray, Lord, that we will receive your grace even now. Ik bid, o Heer, dat wij op dit moment uw genade mogen ontvangen. Lord, we need you more than ever. Heer, we hebben u nog meer nodig. We can't do without you. We kunnen het niet zonder u. Give us your love. Geef ons uw liefde. Give us your word. Geef ons uw woord. Which doesn't return void. En dat zal niet leeg terugkeren. Give us your Holy Spirit. Geef ons uw Heilige Geest. We cannot function without you. We kunnen niet functioneren zonder u. Soldier. Dus net zoals die centurion soldaat. Answer us. Beantwoord ons. Go to our homes. Ga naar onze before huizen. we get there. Zelfs voordat we daar aankomen. Start the work now. Begin het werk nu. In the name of Jesus we pray. In de naam van Jezus bidden wij. Amen. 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 Amen, amen. Nou, Romanang, paso feliz dia verder, bom simang para Romanang later. Blessed week for everybody and a very nice day for everybody. E mitas mira bosang of mitas escucha bosang via Zoom mayang. Shetor. Listen to you tomorrow at Zoom 7 o'clock. Thank you.
Mi tu parti feliz. Mi tu parti feliz de familia de Dios, lavada en el fuente, mi ta limpiar, junto con Jesús nos cada seguro, mi ta parte de familia, de Dios. Lobo tende nostra bisa rumana akinam tapaso nossa família e nos turta uni ora tá sofrendo nos turta sintiendo e em cada vitória nos turta gozar e tu parte feliz de familia de Dios, lavada en el fuente, mi ta limpiar, junto con Jesús nos sacana seguro, mi ta parte de familia, de Dios, mi casa y pobre, pa palacio y un rey. Mi tatama sustraero, canto novo miti, mi casa eterno, su poder ta di mí, mi ta digno de nada, alabase a Dios, mi tu parte feliz, de familia de Dios, lavada en el fuente. Mi ta limpiar, junto con Jesús nos tacana seguro, mi parte de familia, de Dios, mi tu parte feliz, de familia de Dios, lavada en el fuente, mi ta limpiar. Junto con Jesús nos tacana seguro, mista parte de familia, de Dios. Amén. Amén, amén. Nos ha pasado un buen sábado contento y feliz. de familia de Dios, lavada en el fuente, mi ta limpiar.